Als het goed is krijg je nou langzaamaan ons binnen. We gaan even gewoon praten zoals we willen praten, dadelijk ook. Als het goed is, Chris, hoor jij dit een beetje ook nu? En de mensen thuis horen het ook. We zijn even een test aan het doen voor alle kijkers op Pelemaas TV. Dus voor iedereen die nou denkt, help, ik heb nog geen beeld. Dit is puur een geluidstest voor de mensen op Pelemaas TV. Ja. En ik zie hier Juliette Voester. Oh, daar gaat mijn Siri ook weer aan. Keihandig. Dat tv en wanneer je op een andere device kijkt, dat 23 seconden scheelt. Ja, maar daar kunnen we helaas niks aan doen. Ja, dat is... Ja, de stemgeluid is goed. Er zitten vertragingen van ongeveer 15 seconden. Ja, mooi. Dat is helemaal goed. Mooi, dan lopen we in, want het was net 23. Dus nog even en dan... Lopen we voor. Goed, dankjewel Chris. Oké, Hoi. hoi. Zet hem maar terug.
Zo. Yes. Staat 0 RP? Waar zijn jullie? Nee. Ja, daar zijn we. Ja. Hey Gijs. Hey Rob. Hey ja. Hey mensen. Wie zegt dat nou ook al? Hey mensen. Zaterdagavond. Nee, dat is het morgen pas. Vrijdagavond. Ja, 8:30. coronatijd. Dan ben je echt gewoon... heb jij dat ook, Gijs? Dat je gewoon de dagen van de week kwijt bent af en toe? Ik wel. Ja, dat weekenden kennen we niet meer. Nee. Nee, dat is zeker. Goedenavond dames en heren. En welkom bij deze tweede editie van Ik Rooi Maar Wat. En niet alleen via YouTube vandaag, maar ook via tv, via Peter Maas TV. In samenwerking met Chris van der Munkhoff hopen we zo een bredere doelgroep te bereiken. Iets wat wij wel van meerdere mensen terug hebben gehoord. Dit zou voor heel veel mensen leuk zijn. Ja, dat proberen we aan de rest van Venrennen ook over te brengen. Ja, dus iedereen die kijkt, of via YouTube of via Peter Maas TV, hartstikke leuk, hartstikke welkom. Het doel van vanavond, dat is hetzelfde als de vorige keer, Gijs. Dat is de mensen die kijken een leuke avond bezorgen. En toevallig doen we dat in de vorm van een quiz. Ja. En is het wel leuk als je probeert zoveel mogelijk vragen goed te beantwoorden. En er zal ook vast een zekere winnaar uitkomen, maar vooral probeer lol te hebben met elkaar. Dat is- En laat ons ook vooral weten wat je ervan vindt via die live verbinding, via de chat. En als je via Peter Maas TV kijkt, dan kun je tegen de televisie praten, maar dat horen wij dan niet. Nee, dat is wel lastig. Ja. Inderdaad, via YouTube is er een chat beschikbaar. Dus mensen die via YouTube kijken, die kunnen wat leuke opmerkingen aan ons teruggeven. Commentaar of foute vragen of missende dorpen. Dat mag ook. Ja. Ja. Er wordt hier al gecommuniceerd dat er wat vertraging zit tussen de tv-uitzending en wanneer je op YouTube kijkt. Nou, dat is zo, daar kunnen wij heel weinig aan doen. Ja, Mark van Bracht geeft dat ook aan. Waarschijnlijk, Mark, is het straks via glasweb is het sneller. Dat zal in de toekomst uitwijzen. Maar nu inderdaad zit een kleine vertraging tussen. Maar wees gerust, wij houden bij het insturen van de vragen rekening met die vertraging. Dus wij geven mensen wat langer de tijd om de vragen in te sturen. Ja, want even, hoe werkt dat, Gijs, als mensen zeg maar echt mee willen doen voor die prijs? Ja. Dan zijn er formulieren waar ze die antwoorden op moeten invullen. Waar kunnen ze die vinden, Ja, als ze die nog niet hebben? Als je de formulier nog niet hebt, op www.ikrooimaarwat.nl en rooi met een J. Dus www.ikrooimaarwat.nl zie je de links naar alle antwoordformulieren al staan. Ja. Dus we doen nou niet dat je aan het eind van vraag 1 pas ronde 2 kunt krijgen. We hebben nu alle links al staan, zodat we dat probleem wat we de vorige keer een beetje tegenaan liepen, dat mensen niet op tijd de link kregen, dat hebben we nou getackeld. En daarmee hopen we dat het wat vlotter gaat verlopen. We hebben nog één ander ding veranderd. We hebben alle vragen meer keuze gemaakt. En hopelijk iets minder makkelijk te googlen. Ja, want we hebben de vorige keer gehoord dat de quiz nogal pittig was. Nou ja, goed, ik vind dat wel leuk, want als een quiz te gemakkelijk is, ja, dan is er ook niks aan. Trouwens even nu alweer alle dank van ons richting Ethan Huis. Want Ethan heeft al die vragen weer bedacht in 2 weken tijd. Nou ja, goed, ga je best doen. Even belangrijk volgens mij ook om op ieder formulier dezelfde teamnaam in te vullen. Dus ieder formulier wat je instuurt graag met dezelfde teamnaam, zodat wij dat ook aan elkaar kunnen verbinden. We gaan 8 ronden spelen. Ja. En na ronde 4 dan hebben we even een hele kleine pauze, zodat iedereen even naar het toilet kan. Een biertje kan pakken. Ja. Chipjes erbij, kaasplankje. Nou, het kan allemaal. Ja. Hebben we alles gezegd, Gijs? Ik denk het bijna wel. Moet je nog wat mensen bedanken? Ik weet niet, moet er nog wat Nou, we aandacht... kunnen dat niet Moet er nog vaak, even wat aandacht naar we kunnen niet wat we vaak genoeg achter ons doen. zien? We hebben natuurlijk heeft Roel van Stage Crew weer ontzettend zijn best gedaan vandaag. Om voor ons een leuke setting neer te zetten. Robert Paul Hulsman die hier aan de andere kant van de camera zit. Alvast een heel groot dankjewel. Dirk Uberbach die hier naast me zit. Die heel erg druk in de weer is met alle antwoordformulieren. En zorgt dat alles daar goed op staat. Ja, oh, dat is volgens mij ook nog, dat is ook nog anders dan de vorige keer, Gijs. En dan kijk ik heel even naar Dirk. Jullie zien hem niet, maar wij zien hem daar wel.
klopt het dat wij vanavond al kunnen communiceren wie de winnaar gaat worden? Ja, klopt. Aha, daar hebben we wel even een minuutje of 5 na de uitzending voor nodig, volgens mij, omdat... Nou, dat doen we gewoon tijdens de uitzending. Nee, maar na de laatste ronde, sorry. Ja. Om die antwoorden bij elkaar op te tellen en tot een winnaar te komen. En die winnaar, die krijgt Die krijgt vandaag wat. Nee. We hebben, vandaag vorige keer hebben we hele mooie vangrij bloedbonnen weg mogen geven. Die zijn trouwens onderweg. Met corona heeft alles een beetje vertraging en gaat alles een beetje anders dan normaal. We zijn onderweg naar de winnaars nu. En dit jaar, deze week, heeft de Plus, Guido van Dijk, een heel mooi boodschappenpakket beschikbaar gesteld aan de winnaar. Dus we gaan vandaag strijden om een boodschappenpakket van de Plus. Ja. En je gaat vooral ook strijden tegen al je andere concurrententeams met wie je hebt afgesproken. Om daar in ieder geval van te winnen. Eeuwige roem. Precies. Niet te vergeten. Wat nog heel belangrijk is om aan te geven dat op de site www.ikrooimawat.nl zie je de link naar diverse antwoordformulieren. Dit zijn zogenaamde Google Docs. Dat zijn Google Forms. Formulieren van Google. Het is heel belangrijk voor de puntentelling dat je daar iedere keer dezelfde teamnaam op invult. Ja, dat had ik al verteld. Dus dezelfde teamnaam. Oh, dan heb ik Ja, het was je even daar, maar die had ik al Sorry, verteld. dezelfde Ja. teamnaam is denk ik wel het allerbelangrijkste van vandaag. Kunnen we niet vaak genoeg zeggen. Ja. Nou, ik denk dat we kunnen gaan Precies. beginnen. En hier krijgen we ook een vraag van Erik Vennekes. Waar moeten we inleveren? Was niet helemaal duidelijk. Na iedere ronde, en dat komt ook duidelijk in beeld, dan stuur je dat Google Docs formulier op. Middels een knop onderop, hè? Ja. Komt er een knop, verzenden. Volgens mij makkelijker kan het niet. En dan komt het hier bij Dirk in de computer en dan Met een beetje geduld komt dat zeker goed. komt dat helemaal goed. Ik heb er zin in, Rob. Ja, ik ook. Dames en heren, ik denk dat het mooi is om te gaan kijken naar de quiz. Ja. Ja. Ben je er klaar voor? Zeker. Ja? Goed, nou Mooi. de eerste ronde, we werken zeg maar 8 rondes af. Iedere ronde heeft een bepaald thema. En ronde 1 heeft het thema toonaangevend venray. En de vraag komt ook in beeld? Ja. RP, ben je er klaar voor? Ja, zeker. Mooi. Dan gaan we even naar de eerste vraag van ronde 1. En daar is meteen een klein foutje in geslopen, zien we. De eerste vraag van ronde 1. Ik ga hem voorlezen. De Doe. eerste intocht van Sinterklaas in Nederland vond plaats in Venray. In welk jaar was dit? Dus de eerste intocht van Sinterklaas vond plaats in Nederland. En vond plaats in Venray, sorry. In welk jaar was dit? En is dat dan A, B, C of D? En je zei net, er is een foutje ingestoken. Ja, maar niet in de antwoord. Niet in de antwoorden. Sommigen hebben de oude nog voor zich en daar staat 1988 en dan 1888. Wellicht hebben sommige mensen het het is heel even wel lastig uitleggen. Probeer dat eens even Er te zit doen, één guys. foutje in vandaag. Antwoord A, daar hoort te staan 1888. En bij sommige mensen staat 1988. Dus 1888. Antwoord B staat 1898. Antwoord C staat 1908. En antwoord C staat 1918. En Precies. antwoord A staat 1888. Precies. En om de Wat mensen, zou het goede antwoord zijn? en om de mensen dan maar even te helpen, ik zou A invullen. Ja. Nou, deze moet goed komen. We gaan door. We gaan door met de volgende vraag. Precies. Vraag 2. In 2011 werd er in Venray een muziekfestival georganiseerd, waar men net voor hun grote doorbraak de band Kensington wist te boeken. Hoe heette dat festival? Was dat A. Kitsch? Of Kitsch? Ik weet nooit hoe je dat precies uitspreekt. B. V-Kick. C. Bijenpop. Of D. Het Rockfestijn. Dan gaan we naar vraag 3. Ja. Misschien waren er kijkers die nu zitten kijken wel bij. Misschien weten ze dat nog. Ik weet zeker dat de mensen nu zitten te kijken die daarbij waren. Dat weet ik zeker. Ja, mooi. Vraag 3. Het Venrays Mannenkoor maakt al bijna 110 jaar deel uit van het culturele leven van Venray. Vanaf 26 april 2014 mag het koor zich Nederlands kampioen noemen. Wie is sinds 2003 de dirigent van het Venrays Mannenkoor? Is dat A. Geert Verhalle, B. Anton Kropwitschek, C. Hans Veldhuizen of D.
Jan Grevers. En de mensen die af en toe de Peter Maas wel eens doorlezen en dat een klein beetje volgen, die weten het. Dat denk ik ook. Ja. Vraag 4. De kermis van Venray. Hij gaat dit jaar helaas niet door. Maar is de grootste van Noord-Limburg met jaarlijks tussen de 200.000 en 250.000 bezoekers. Op welke dag is traditioneel, met uitzondering van 2019, de vuurwerkshow? Is dat normaal gesproken A op zondag, B op maandag, C op dinsdag of D op woensdag? En iedereen die een klein beetje kermis viert in Venray, ja, weet dit. Ja, Ja. dat denk ik ook. Vraag 5. De allereerste keer dat het EK voetbal voor vrouwen werd gehouden, was Sportpark de Wieën de speellocatie voor de Oranje Vrouwen. In welk jaar was dat? Is dat A in 1982, B in 1984, C in 1986 of D in 1988? Ja. Dat was een mooi voetbaljaar. Ja. Weet jij er nog wat van? Ik wist niet eens dat dat hier in Venray was geweest. Dit EK voetbal voor vrouwen. Nee. En net als vorige week, dankjewel Ethan, leer ik hier ook weer wat dingetjes van. Ja. Ja. Nee, daar wist ik niks van, maar ja, welk jaar? Een mooi voetbaljaar zeg jij. Ik weet niet voor wie. We kunnen nog niet te veel verklappen, hè? Vraag 6. Vraag 6. Zal ik hem doen? Ja, Ja, kan. Geen probleem. Venray heeft een aantal prachtige natuurgebieden, zoals Vlakwater en Odapark. Welk van de twee is groter in aantal hectare? Is dat A, het Vlakwater, of B, het totale Odapark? Dus niet alleen het binnenmuren park, maar het totale park. Ja, goed dat je dat er Totale wel gebied. even bij zegt. Ja. Ja. Helemaal goed. Maar je hoeft alleen maar A of B in te vullen, hè? Ja. Veel moeilijker wordt het niet. Nee. Vraag 7. Venray heeft veel mooie en historische monumenten. Hoeveel rijksmonumenten heeft Venray? En dan hebben we het over het dorp Venray, niet de hele gemeente. Alleen het dorp Venray, hoeveel rijksmonumenten? A38, B48, C58, D68. Het zijn er in ieder geval best wel wat. Ja. Ook hier sta ik ervan te kijken van hoeveel het er wel niet zijn, toch? Wat zou het nieuwste... Dat is een mooie vraag voor de volgende keer. Wat is het nieuwste monument van Venray? Ik heb geen idee. Ik ook niet. Je vraagt het alsof je het weet. Zo van, dat ga ik je nu vertellen. Nee, maar ik ben er benieuwd naar. Nee, maar dat zijn wel die dingen die nou op van heen. Dat is ook Ja, een ja. vraag voor mooi. Ethan, schrijf je mee? Vraag 8. Het Venrayse jongens- en mannenkoor, de zangers van Sint-Frans, trad op over de hele wereld in de afgelopen decennia. Wie was de oprichter van het koor? Is dat A. Gerard Fransen, B. Ivo van Gerven, C. Henry Schutsveld of D. Wim Buys? Ja, heb je zelf bij dat koor gezeten of niet? Nee, ik ben er wel ooit voor gevraagd. Ja. Ja. Kun je een beetje zingen? Nee. Oh. En ik ben er ooit voor gevraagd. En toen dacht ik, ja, maar waarom vraag je mij? Maar blijkbaar, het is ook gewoon heel erg leuk om het samen te doen. En ik denk ook leuk is om samen te zingen. En ik denk ook dat als je niet zo heel goed kunt zingen, dat je in een koor best goed verscholen staat. Dus kun je beter in een koor staan dan onder de douche, zeg maar. Het zijn de woorden van Gijs, hè, dames en heren. Ik heb geen idee hoe dat zit. Want ik denk toch ook dat je in een koor, als je daarin zit, dat je wel een klein beetje moet kunnen zingen, toch? Jawel, toonvast is misschien wel handig voor je buren. Ja, dat lijkt me wel. Goed, vraag nummer 9 alweer. Er zou op 6 en 7 juni een groot internationaal sporttoernooi plaatsvinden in de Wetteling. Maar dit is vanwege de coronacrisis afgelast. Om wat voor een sporttoernooi ging het? Is dat A, darten, B, tafeltennis, C, judo of D, handbal? Ja, een traditioneel sporttoernooi dat jaar in jaar uit Ja. wordt georganiseerd. Ook dit is weer een bizarre dat het afgelast wordt. Ja, Want er zijn meer dingen. ja, er is bijna alles wordt afgelast. Goed, wat wel doorging, was de film van Dylan Hagens. Ja, hij is trouwens morgen vroeg wordt hij op NPO 3 uitgezonden, deze film. Echt waar? Dus alle kinderen, en volwassenen die dat willen, kunnen morgen vroeg bij Zep Bios heet dat geloof ik,
kunnen ze deze film terugkijken. Dus na Netflix is hij nou naar... Ja. Hij heeft ook op Netflix gestaan. Ja, je is kan hem wel gewoon gaaf. overal zien. Ja. En overmorgen is ook wel leuk om te vertellen. Dan is, is Dylan jurylid in de stoepkrijtwedstrijd. Volgens mij is hij jurylid, toch? Nou ja, op Koningsdag, dus maandag. Of is dat maandag? Ja, maar maandag, daar is ja. een stoepkrijtwedstrijd inderdaad uitgeschreven. De stoepkrijttekeningen en de foto's daarvan, die moeten wel op zondag binnen zijn. Maar Dylan gaat inderdaad de winnaar bepalen van die wedstrijd. En het kind met het mooiste stoepkrijttekening wint gewoon 1 minuut snoep scheppen bij Jamin. Dat is toch een vette prijs, man. Ja, zeker. Want ik zie Oh ja, hier- je moet de vraag nog wel eventjes voorlezen. ik zie dat er 8:15 de film start. Oh, kijk, Dus dankjewel. voor de vroege vogels, 8:15 start de film van Dylan Hagens. Je Maar moet de vraag nog vraag even 10. stellen. De film van Dylan Hagens, de bekende Venraayse YouTuber, werd deels opgenomen in Venraay. De trailer van de film werd binnen 24 uur 340.000 keer bekeken op YouTube. Dat is bijna net zoveel als deze uitzending. En nou, wat wel gaaf is, dat is een Nederlands record. Ja. Wie was, naast Dylan Hagens zelf, regisseur van deze film? Is dat A. Bas van Teylingen? Spijt me. B. Jon Karthaus? C. Tim Oliehoek? Of D. Johan Nijhuis? Dus A. Bas van Teylingen, B. Jon Karthaus, C. Tim Oliehoek of D. Johan Nijenhuis. En waarom ik even begin te lachen is omdat rechts van mij mijn telefoon ligt en Siri het goede antwoord begon op te noemen. Goed, nou we hebben al heel veel lol en we hebben alleen nog maar spaarrood voor Ja, onze neus, ja. dus dat belooft wel wat. Goed, dit waren de eerste 10 vragen in deze ronde. Door de vertraging wachten we heel even, zodat iedereen de antwoorden kan invullen en vervolgens ook het formulier opsturen, want dat is de bedoeling. Dat je meteen op die verzendknop duwt. Wij kunnen hier meteen meekijken en we zien hoeveel formulieren er binnenkomen. 108, 109, up, en dan wordt nog meer. Ja, want we gaan wel bijna afronden. Ja. Krijgen we nu. Zullen we afronden? Wij tellen af met 5, 4, 3, 2, 1. Hij mag nu verzonden worden. En is er dan meteen een moment waarop je even weer mag skippen naar www.ikrooimawat.nl om daar de link naar het tweede antwoordformulier op te halen. En intussen dat je dat doet, gaan wij even over naar een Precies, foto. Mensen hebben hier even de tijd voor nodig, dus gaan we even een soort van tussenronde. Dat hebben we de vorige keer ook gedaan. Dat zijn logo's dit keer van bekende Venraayse bedrijven. Alleen daar is wel het een en ander uitgehaald. In ieder geval de naam. En aan jullie de vraag, herkennen jullie dit logo? En de mensen die op YouTube meekijken, via een telefoon of een iPad of via een laptop, die kunnen via de chat het goede antwoord weer geven. Benieuwd wie het eerste is met het antwoord op deze vraag. Sportief genieten, zie ik staan. Laco. Jo Pieter. Was er snel bij. Die Joop Pieter, die was de vorige keer ook al zo Ja. actief. Joop Pieter. Kijk, Joep Gielis is er ook weer bij. Stijn Schambergen. Wees Post van Marielle Achter. Sprank. Het is niet van de Sprank, het is van Laco inderdaad. Broekberg. Ik ben nog even aan het denken wat de Broekberg is. Ik heb geen idee. Kan iemand ons helpen? Waar ligt de Broekberg? Is dat niet dat zwembad in Wansum? Ik heb geen idee. Ik weet niet. Misschien kan Mind Controller daar even kan aangeven iemand wat ons de dan even Broekberg vertellen? is. Wansum inderdaad. Ja. Kijk, in Wansum. Dat is mooi, dat is wel gaaf. We kunnen gewoon vragen stellen en we hebben Ja, precies. enkele honderden mensen die aan het meezoeken zijn. Ik krijg je de opmerking dat het muziekje wat vervelend is. Dan gaan we zo. Daar gaan we wat aan doen. Nou, Rolf Paul die gaat dat gewoon uitzetten. Of... Nou, Diana Hendricks die werkt daar. We gaan door met de volgende Ja. ronde. En Natasja Poels die zegt, yep, ik denk dat ze bedoelt dat het inderdaad in Wansum ligt. Of de muziek irritant was. Ja, dat kan dat ook, kan dat ook. weet ook niet. We gaan door met de volgende ronde. En in de volgende ronde hebben wij een aantal foto's die er voor jullie in beeld komen in close-up.
En de vraag is, waar is deze foto van? Ja. En ja, weet je, ik ben wel heel benieuwd hoe mensen deze ronde ervaren. Want ja, jullie lopen iedere dag door Venray. Maar hoe goed kijk je eigenlijk en hoe goed ken je je eigen dorp? Ik moet zeggen, toen ik hem heb doorgenomen, ik kende er een heel aantal wel, maar ook een aantal dat ik dacht, komt me bekend voor, maar waar is dat ook alweer? Zullen we gaan beginnen? We beginnen. Gijs, doe jij de eerste vraag? Oh ja, Oh. zeker goed. Ja. Oh. We doen eerst even de antwoorden van ronde 1. Excuus. Wij zijn te enthousiast. Sorry, ja. Dankjewel Robert Anders Paul. van der Meer vraagt of de kaas er staat voor de sier. Nee, die staat er meestal voor Rob. Antwoord 1. De eerste intocht van Sinterklaas was in 1888. Ja, die had iedereen goed. Antwoord 2. Ja, het muziekfestival waar de band Kensington optrad was C. Bijenpop. De antwoordvraag 3 was Anton Kropicek. Ik hoop dat ik het goed zeg. Ja, Dat was de Kropicek. Check. Kropicek. Ja, ik denk, Ja, ik denk het wel. Ja. Dat is dirigent sinds 2003 van het Venrays Mannenkoor. Ja, en de traditionele vuurwerkshow die is normaal altijd op dinsdag. Dus antwoord C. Ja, en vraag 5. Antwoord B was daar het goede antwoord. De allereerste keer dat de EK voetbal voor vrouwen werd gehouden was het een sportvak de Wieën. Namelijk in 1984. Dat was voor de mannen niet zo goed voetbaljaar hoor. 84. Nee. 88 wel. Ja, Prima. Ja, dat was een prima jaar, maar dat was niet het antwoord. Deze antwoord was de meeste mensen fout. Ja. Ja? Oh, dat is de vraag met de meeste fouten. Oké. Krijgen we door. Dan vraag 6. Venray heeft een aantal prachtige natuurgebieden. Vlakwater, Oudepark. Welke is het grootst? Vlakwater is het grootst. Ja. Je deed er alles aan om de mensen op het verkeerde been te zetten, maar ik weet niet of het gelukt is. Het aantal historische monumenten in Rijksmonumenten in Venray, dat zijn er C 58. Het zijn er veel. Dan het Venrays Jongensmannenkoor, zangers van Sint Frans, werd opgericht door D. Wim Buijs. En het internationaal judo-toernooi gaat dit jaar natuurlijk niet door. Dus dat is antwoord C, judo. Ja, en de film van Dylan Haars werd behalve door Dylan zelf ook geregisseerd door Bas van Teylingen. Antwoord A. Wat wel goed is om even aan te geven, een terechte opmerking van iemand van de Zangers van Sint Frans, een lid van de Zangers van Sint Frans. Zangers van Sint Frans is tegenwoordig ook voor vrouwen en meisjes. Kijk, Niet alleen maar voor jongens en mannen, maar ook voor vrouwen en meisjes. dus het is voortaan de zangers en zangeresjes van Sint Frans. Ja. Nou, dat is mooi. Dan gaan we nu toch echt naar ronde 2. Dat is Ja. die close-up ronde waar we het over hadden. We gaan eens kijken wat u herkent van Venray. Gijs, doe jij vraag 1? Ik doe vraag 1. Dit plaatje, ja, ik zie het plaatje niet, maar hij staat erin, Robert Paul? Ja. Is het A, het Oude Raadhuis, B, het Sint-Jozefklooster, C, het Vrolijkshuis of D, Jeruzalem? Ik ben benieuwd of Willy Voeste dit antwoord weet. En door naar vraag 2. 2. A. Dat zien we hier. Bij vraag nummer 2. A. Het jongerencentrum De Bie. B. Het Rijland College. C. Basisschool De Hommel. Of D. De Wetteling. En vraag 3. Oh, we gaan nu wel lekker up. Ja, hier Ja. moet je ook een beetje in tempo doorheen, hè? Ja, Ik hoef vind geen, ik ook. ik hoef geen vraag voor te lezen. Nee, Dat scheelt dan ook. Is het het Monsieur Poelsbeeld, het Godefriedus Henselius beeld, het Sint-Oda beeld of het Heilig Hartbeeld? Ja. Vraag 4. Zien wij hier een stukje van A. Het Venrays Museum. B. Het Rijland College. C. Het Ambachtkwartier. Of D. De Klokkert. En vraag 5. Is het A, het Sint-Jozefklooster, B, de Paterskerk, C, de Sint-Oda-kapel of D, het hoofdgebouw van Sint-Anna? Vraag nummer 6. Zien wij hier een gedeelte van A. Basisschool de Kruutwis. B. Het gemeentehuis. C. Het Sint-Bernhardgebouw.
Of D. Wijkcentrum Het Stekske. Vraag nummer 7. Is het A. GGZ, het Vincent van Gogh Instituut? B. Jongerencentrum De Bie? C. Gildeopleidingen? Of D. Sporthal De Wetteling? Ja, dan zijn we alweer bij vraag nummertje 8. Zien wij hier een detail van basisschool Koningshof, basisschool De Keg, antwoord B. Of is het C, basisschool De Bongert, of toch D, basisschool De Klimboom? En bij vraag 9 is het A. een detail van Gildeopleidingen, B. een detail van Jongerencentrum De Bie, is het C. een detail van Zorg de Keizer, of D. een detail van de Schouwburg Venray? Wie zal het zeggen? Zijn we alweer bij de laatste vraag in deze ronde. Zien wij hier een stukje van A. het gemeentehuis, B. het oude raadhuis, C. het oude postkantoor of D. het Sint-Anna-gebouw, het hoofdgebouw. Nou, dit was een redelijk snelle ronde. Misschien is het wel leuk om even terug te gaan naar vraag 1 gewoon, Robert Paul. Nee, we moeten eerst natuurlijk de vragen invullen. Ja, de mensen moeten eerst het formulier invullen inderdaad. Ja. Dan hebben jullie nog even de tijd voor. Wij houden natuurlijk rekening met de vertraging tussen het televisiekanaal van Pelemaas TV en YouTube zelf. Wat af en toe ook wel helpt trouwens is het refreshen van je YouTube-verbinding. Ja. Daarmee wordt het wat sneller weer. Maar wij houden rekening mee in het insturen van de bericht van de antwoordformulieren, zodat iedereen de tijd heeft om ook het antwoordformulier in te vullen en iedereen ook mee kan dingen naar die prijzen. Ja. En dit is een ronde die is wat moeilijk te googlen. Ik zie dat Marie-Therese de Boer van Loon, die zegt, Google zegt dat de eerste keer vrouwenvoetbal in 1982 was. Ja, maar wij hebben Ethan. Ja. Ja. En Ethan zegt... En vorige week werden we gered door Norbert Poels. Ik weet niet of hij zit te kijken, maar stuur me alsjeblieft weer een appje. Ja. Ja, wij doen het met de antwoorden zoals wij die hebben doorgekregen van Ethan inderdaad. Goed, wij gaan mee... Ik krijg je telefoon van Henny de Leroy. We gaan door naar de volgende ronde. Nee. Gaan de we antwoorden eerst van deze antwoorden of gaan we eerst eventjes nog die bonusronde Nou, het eerste wat mag gaan gebeuren is het formulier opsturen in 5, 4, 3, 2, 1. Dankjewel. Goed zo, ja. Ja, van deze ronde de eerste vraag. Ja. Superleuk, ja. Dan gaan we even naar de antwoorden van deze ronde, denk ik eerst. En dan doen we daarna het plaatje. Is dat goed? Ik vind alles Mooi. goed, ja zeker. Nou, dan gaan we... dit beeld, dat is het Freulekeshuis. Ja, het Freulekeshuis. En plaatje nummer 2, dat was het Rijland College. En het leuke was, we hadden het hier net over toen we hier binnenkwamen, van we hebben deze quiz natuurlijk vooraf een klein beetje doorgenomen. Is dat, ik dacht dat het een hele gemakkelijke zou zijn, maar dat komt, mijn dochter zit op het Rijland, dus ik zie deze symbolen regelmatig voorbij komen. Terwijl er ook, Dirk zei van, ik heb het helemaal niet herkend, ik zou niet weten waar de Venray is. Dus waren er veel mensen die het goed hadden, Dirk, of niet? 80%. 80, dat is toch behoorlijk wat. Nou, 80% had die vraag goed, vraag 2. Ja. Vraag 3 was het beeld, dat was het Monseigneur Poelsbeeld. En, Aan de Raadhuisstraat. Aan de Raadhuisstraat, ja. Ik wou net vragen, misschien wel leuk als iemand even zegt waar die staat. Ja, aan de Raadhuisstraat. Ja. Nou, vraag 4, daar zagen wij een stukje van het Ambachtkwartier. Ja. Vraag 5, dat was het Sint-Jozefklooster. Ja, en vraag 6, dat was wijkcentrum Het Stekske in Landweert. Toch? Ja. Vraag 7, dat is een detail
van jongerencentrum De Bie. Maar die kon je misschien in de kleur wel herkennen. Toch een hele uitgesproken kleur die je daar ziet. Ja. Vraag 8. Ja, die wist ik. Ja? Ja. Mooi. Basisschool Koningshof. En weet Ja. je waarom ik dat weet? Nee? Nou, die afbeelding, die schildering. Weet je wie die gemaakt heeft? Heb jij die gemaakt? Nee. Dan Even een kijkersvraag. Wie heeft die schildering gemaakt? Nee, even een geintje. Ik weet het toevallig, omdat die is gemaakt door Sarah Veldpaus. de kijkersvraag is nou eens even. Ja, nee, Sarah is nichtje van mijn vrouw. En Ja. mijn vrouw appte al. Hé, dat is gemaakt door Sarah. Nou, ik wist het Ja, al. leuk, Dus, ja. leuk om even te vermelden. Of niet. Maar voor degene die het wil weten, je weet het nu. Gijs, volgende. Ik ben de vraag, welke waren we? Nee. 9. Dit is natuurlijk een detail van Schouwburg Venray. Ja. Waren er veel mensen die antwoord A hadden ingevuld bij 9, omdat het rood was? Ja? Heel veel. Ja, mooi. Nee, dit is echt de Schouwburg. En het is, je ziet aan de achterkant van de Schouwburg, daar zitten ramen. Daar zit namelijk het artiestencafé. Ja. Dus de volgende keer als je door Venray loopt, inderdaad, het grootste deel, daar zitten geen ramen in. Maar aan de achterkant zitten een paar raampjes. Daar zit het artiestencafé. En dan vraag 10. Dat is het oude postkantoor. 98% beste. 98%. 98%, ja. Dat is ook niet zo verwonderlijk. We kregen nu een foto tussendoor. Precies, die telt niet mee. Weer zo'n logo van een Venrays bedrijf. En Laat ons de vraag weten. is, welke foto is dit? Ja. Welk bedrijf is dit? Zeg het maar in de comments op YouTube of roep het heel hard tegen de tv. TCV, nee, helaas. Is dan bijna alles goed. Jeu de Boel ook niet. Boeldroom ook niet. Red Stars ook niet. Nou, jongens. Jawel, volgens mij is het wel Oh. de boelendroom. Maar het is Boeldroom. Ja. Ja, ik zit zelf in de war. Ja, jij Jij was tegen mij aan het zeggen, dat is de bowling. Maar ik, Ik weet dacht niet, dat de bowling was. ik hoop niet dat mensen op een bowlingbaan Nou, die Stijn bal zo gooien, Gijs. Dan zijn ze daar ook niet blij mee. Stijn Schambergen heeft dan gelijk samen met Van der Einde en Sanne Voeten. Die is de eerste die het helemaal goed typt. Inderdaad, het Boeldroom. De Jeu de Boelbaan in Venray. Die had ik helemaal fout. Ja. Zelf. Boeldroom, Sorry, excuus ja. voor de verwarring. Maar je ziet het ook aan het boogje. Hè? Ja, nu ik zie. Nou zie ik het ook. Goed. Ik krijg trouwens ook hier een leuke reacties. Mensen vonden dit een leuke ronde met de beelden. Dus, En we nou, hebben mooi. één ding geleerd van de vorige quiz. Er komen meer beeldrondes. Er komen meer fotorondes dan voorheen. Dus we krijgen meer fotorondes. Ja. En ook ronde 3. Ja, ik weet nog, de vorige keer kregen we op een gegeven moment een redelijk snel de opmerking. Alle vragen gaan over Venray zelf. Over de kern. Waar blijven de kerkdorpen? En ook nu heeft Ethan daar weer goed naar geluisterd. Want ronde 3, thema kerkdorpen. Zit iedereen er weer klaar voor? Kunnen we? Kijk naar Dirk. Alles weer klaar. Ja, Ron mooi. Paul klaar. Starten we, Gaan we Gijs, verder. met vraag 1 voor jou. Sinds wanneer hoort het dorp Gijsteren bij de gemeente Venray? Is dat A, sinds 2007, B, 2008, C, 2009 of D, sinds 2010? Vraag 2. Dit natuurgebied, dat zich bevindt tussen Blitterswijk en Ooyen, is een oude Maasarm die in de 15e eeuw van de Maas werd afgesneden. Wat is de naam? Is dat A, de Maasduinen, B, de Grote Peel, C, het Schor of D, het Soor? Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Nou, mijn volgende vraag, dat wordt wel goed uitgesproken, denk ik. IJsselstein is naast, dat is vraag 3, IJsselstein is naast een plaatsje in Venray ook een plaats in de provincie Utrecht. De spelling is nou echter net iets anders. Wat is de correcte spelling van de plaatsnaam in Utrecht? Is dat A, IJsselstein, B, IJsselstein, C, IJsselstein of D, IJsselstein? Ja. Makkelijk. Geen idee. Ja, ik heb het goede antwoord voor me. Dus, Ja. Dan vraag 4. Wat is het grootste kerkdorp van de gemeente Venray? En dan hebben we het weer over de inwoners. Qua inwoners. Ja, die weet ik toevallig.
Ik heb Ja. eventjes gegoogeld vooraf. Hè. A. Is dat Blitterswijk? Is dat B. Oostrum? Is dat C. Leunen? Of is dat D. IJsselstein? Dan gaan we door met de volgende vraag. Ja. Hoe heet de scoutingvereniging van Leunen? Is dat A. Indaba? B. Miguel Pro? C. De Peelspeurders? Of D. Don Bosco? Ja. Dan vraag 6. Met een nootje in de mond, best lastig. Ja, dat ben ik wel. De hele kaasplak zit hier echt niks. Tijdens de Tweede Wereldoorlog vormde Veulen de verblijfplaats voor vele onderduikers, waaronder Joden en piloten van neergehaalde Engelse vliegtuigen. Bekend uit die tijd is met name een Veulense verzetstrijder. Hoe heette deze man? Was dat A. Sjaak van Tengeren, B. Cor van Staveren, C. Harry van Gulpen of D. Ton van Emmeren? Ik vind dat knap hè, dat Ethan dan 3 foute antwoorden Ja, heeft. die Kijk, vind het ik- goede antwoord, dat is niet zo moeilijk niet zo moeilijk te bedenken. Dat is gewoon zoeken. Maar de foute antwoorden bedenken, dat vind ik toch knap. Ja, en die moeten dan ook nog enigszins Ja. geloofwaardig overkomen. Antwoord 7. Of vraag 7, sorry. Is de oppervlakte van Kasterij meer of minder dan 1000 hectare? Dus is de oppervlakte van het dorpje Kasterij meer of minder dan 1000 hectare? A. Meer. B. Minder. Vraag 8. Wat is de naam van de aartsengel die te zien is op het zegel van de schepenbank van Wansum? Is dat A. Raphaël, B. Gabriel, C. Michael of D. Uriel? Rob, Gijs. wat is een schepenbank? Ja, ik wou dat net aan jou vragen. Misschien dat weer een kijkersvraag. Kan iemand ons uitleggen wat een schepenbank is? Ik weet niet of Ethan zelf ook zit te kijken. Nou, ik, Misschien ook een plaatje ik zag al toevoegen. Van den Einde, en ik kan me voorstellen dat Van den Einde uit Wansum afkomstig is, zag ik al bijkomen. Maar als iemand in de commands op YouTube kan aangeven wat een schepenbank is, dan weten wij dat dadelijk ook. En dan kunnen wij dat ook weer tegen de rest van de kijkers vertellen. Dat zou leuk zijn. Ja. Goed. Naast de schepenbank heb je ook de Vredepaal. De Vredepaal is de belangrijkste van een aantal grenspalen die in 1716 werden geplaatst om het grensconflict tussen Pruisisch Opper-Gelre en het tot de Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden behorende Brabant tot een einde te brengen. In welk kerkdorp van Venray bevindt zich zo'n Vredepaal? En er staat wel een replica, moet ik eerlijk zeggen. Is het A. Merselo, B. Geisteren, C. Heide of C. D. Vredepil? Kun je de vraag nog herhalen? Nee, dat is een geintje. Dat is redelijk lang. Hè? Ja. Een half boek voorgelezen nu. Dan vraag 10 van deze ronde. Wat is de naam van de parochiekerk van Oerlo? Is dat de Sint-Gertrudeskerk? Is dat B, de Sint-Antonius van Padua-kerk? Is dat C, de Sint-Johannes de Doperkerk? Of D, onze Lieve Vrouw Geboortekerk? Gaat er maar aan staan. Ja. Nou, en dit was dan weer... dan mogen jullie nu weer op verzenden gaan klikken. Dus de De- antwoorden invullen. Nou ja, dat hebben ze al Check, gedaan. check, double check. Ja. En dan op verzenden duwen. En dan kijken wij of Dirk een glimlach op zijn mond krijgt van ja, er komt wat binnen. 50. Ja. 60. Ik ga aftellen. En dan... ja? Je Nou, we wachten nog heel even met aftellen. Ik doe maar aftellen. We tellen af. We tellen af van 5 naar 1. 5, 4, 3, 2, 1 en nu verzenden. Mooi. goed zo. Ik wil even wachten met de antwoorden. We gaan eerst even met die foto verder. Robert Paul, Doe eerst een foto tussendoor. Ik vind wat het prima. is dit? Mooie sponsor. Waar is dit het logo van? Nou, Bol.com. ja, Bol, Mark van Bracht, heel snel. Kijk,
Bol. Mark Bol. van Bracht typt er nog achteraan accountant, niet .com. Hè? Volgens mij is het tegenwoordig boladviseurs zelfs. Ja. Ja. Ik denk dat ik een... Vol accountant, zegt Erik Fennekes. Bol, Peter Hendricks denk ik. Ja, nu er 2 keer in. Nu dat 2 keer. Goed. Is het formulier gesloten? Het formulier is helemaal gesloten. Alle formulieren zijn weer binnen. Hartstikke leuk. Dan gaan we door met de antwoorden van deze ronde. Ja. Ronde 3, dat was de Kerkdorpronde. En Gijsteren hoort sinds 2010 bij de gemeente Venray. Yes. En dan 2, het natuurgebied dat zich bevindt tussen Blitswijk en Ooyen. Dat is het Soor. Antwoord D. 3. Ja, het goede antwoord is IJsselstein. Dat zal niet verbazen hoe namelijk het dorp IJsselstein in de provincie Utrecht gespeld wordt. Maar dat is A. IJsselstein met I-J-S-S-E-L-S-T-E-I-N. Ja. Maar ik weet zeker, kijk, nu kunnen we het zien, maar dat er heel veel mensen hier uit Venray en omgeving, als ze IJsselstein, weet je wel, ons eigen IJsselstein moeten schrijven, dat ze ook heel erg gaan twijfelen aan die schrijfwijze. Ja. IJsselstein met 2 keer een Griekse ei erin, dat is volgens mij ook redelijk uniek. Daar kan ik het in ieder geval wel altijd aan onthouden. Nooit meer te twijfelen, 2 keer de Griekse ei. Dan 4. Het grootste kerkdorp van de gemeente Venray qua inwoners, dat is antwoord B. Oostrum. Die vonden mensen moeilijkst. De helft is dan fout. Ik denk dat heel veel mensen D hadden, of niet? C en D. C en D, ja. Ja. Maar ja, dat ligt ook, het klopt, het ligt dicht bij elkaar. Oostrum, Leunen en IJsselstein zijn de 3 grootste dorpen van de gemeente Venray. Maar ja, Oostrum net iets meer dan die andere 2. Vraag 5. De scoutingvereniging van Leunen is Don Bosco. Zelf ook nog bij de scouting gezeten, toevallig of niet? Nee, Nee, kan je ik zo ook. knuppen. Dan, tijdens de Tweede Wereldoorlog vormde Veulen de verblijfplaats voor vele onderduikers. De Veulense verzetstrijder, die heette Cor van Staveren. Antwoord B. Vraag 7. De oppervlakte van de gemeente van het dorp Kasteraai is minder dan 1000 hectare, namelijk 950 hectare. Zit er tegenaan, hè? Ja. Dan, 8. Wat is de naam van die aardse engel? Dat is Michael. Even kijken, schepenbank. Een schepenbank, Pim Lensen, die heeft een mooi antwoord gestuurd, hè? Het was tijdens de middeleeuwen en het, ancien regime de voorloper van de huidige schepencolleges in België en het college van burgemeester en wethouders in Nederland. Ik vind het prachtig. Weten we dat ook weer? Ja. En ja, zo'n schepenbank had dus een zegel waarop die aartsengel te zien was. Je hebt een kleine dorpenclash plaats te vinden. Oostrum is alleen groter door de TBS-kliniek, wordt hier geroepen. Vraag... Ja, maar ik zie ook wie dat roept. Ja, vraag 9. De Vredepaal staat natuurlijk in het dorp de Vredepeel. En als ik nou afvraag waar de naamstelling van het dorp Vredepeel vandaan komt, ja, dan ben ik er nu ook achter. Ja. 10. Wat is de naam van de parochiekerk van Oelderen? Dat is A. de Sint-Gertrudiskerk. Ja. Mooi. Nou, Oh. Wat zijn er nou? ja, ik weet het. We hebben net gevraagd, hoeveel teams doen er mee? We zitten over de 200 teams weer. Oh, oké. We zitten weer over de 200 teams die hun antwoordformulieren invullen. Hoeveel mensen er daadwerkelijk aan het kijken zijn. 195 verschillende kanalen via YouTube zien we in ieder geval op uitzendingen. En hoeveel via Pelemaas TV meekijken. Daar bellen we straks even Chris van de Munkhoff voor op. Om dat te vragen. Daar kunnen wij niet kijken, maar Chris heeft vast zo'n ticketteller erop zitten, neem ik aan. Even denken. Ja, we kunnen door met de volgende ronde. Ja. Ronde 4. Na ronde 4 geven we even een kleine tussenstand. Kan dat, Dirk? Ja, we kunnen na ronde 4 een kleine tussenstand geven. Dat wordt ook gevraagd. En ronde 4, dat is een mooie ronde voor jou, Rob. Ja. De Venrayse taal. Ja. En wat leuk is, ik krijg net een berichtje binnen van niemand minder dan Twan Bloemen. Ja? Twan Bloemen, hè? Alt-adjudant Twan. Hij is vandaag jarig en hij zegt:
dit is het mooiste verjaardagscadeau wat ik vandaag heb gekregen. Deze quiz. Nou, wauw. Nou, moeten we misschien nog eventjes met heel Venray nu lang zal die leven zingen voor Twan? Nee, dat zou hij leuk vinden. Hè? Misschien kunnen we het typen. Ja, Misschien kan heel ver in de commands even langs zijn leven knippen en plakken. En dan lijkt me beter dan zingen. Precies. Ik was gevraagd door de zangers van Sint-Frans en daar was ik zelf verbaasd over. Ja. Weet je nog? Goed, we gaan gewoon door met ronde 4. Ja. En dat is de Venraysche taal. En wat betekenen deze Venraysche woorden? En ik ben benieuwd hoe het met de kennis van de Venraysche taal gesteld is hier. Goed, doe jij nummer 1 weer? De 1. Dat was voor mijn buurman. Mijn buurman is een echte Venraynaar. En die wist me dat woord al als klein mannetje bij te brengen. Nou. De zekdempel. De zekdempel. Is dat A een ontstopper, B een mier, C een zaklantaarn of D een vlo? Ik schien met mijn zekdempel door het bos. En door. 2. Mimeren. Zijn dat A. druiven, B. bosbessen, C. aalbessen of D. zijn dat dadels? En vraag 3. De inkpoes. Volgens mij zeg ik het goed. Ja, klinkt goed. Ja. Is dat A de eekhoorn, B de inktvis, C de wasbeer of D de hermelijn? Ja, ik weet het, maar ja. Ik ook. 4 daarentegen. Wat is een winterklots? Ja, ik leer hier ook nog wat. Ik ken dit woord echt niet. Winterklots. Is dat een winterpeen? A. B. Erwtensoep. C. Een stoofpeer. Of D. Andijviestampot. Winterklots. Wist jij dat, Robert Paul, of niet? Zeker op. Ja, Robert Paul met alles. Ja, die wist het weer. Dan gaan we door met woordje 5. De wat? Nou ben ik benieuwd wat je ervan gaat maken, Gijs. De stekruub. De stekruub. De stekruub. Ja. De stekruub. Is dat A een bolgewas, B een steenpuist, C een stekelvarken of D de knolraap? De stekruub. Ik heb een stekruub op mijn kin. Heb je ooit dat filmpje, er werd net ook al naar gerefereerd in de commands, van Venrays voor beginners Jij zegt ook altijd, jij zegt de hele tijd commands. Is dat het? Commons. Ik dacht dat het commons was. Ja, maar ik zeg het op zijn Frans. Oh, ja, Dat klinkt een stukje duurder. Alleen een beetje toch die. Je hebt er goesting in. Commands. Hè? Ja. Ja, mooi. Nee, maar Maar dat als je vraagt. comments. Heb je ooit dat film gezien, Venrays voor beginners? Ja, Van Houwe Woppoe? hou ik op hoor. Houwe Woppoe. Ja. Ja. Zou daar nog een vervolg op komen? Als je Op nou dat- niet maakt dat je wegkomt, dan Houwe Woppoe smoel. Ja. Het woord Houwe Woppoe. Goed, zeg mij maar na. Houwe Woppoe. Beginnen ze hier al op de comments. 6. Pluutje. Een pluutje, is dat een aardappelmesje, een netje, een zeef of een vergiet? Een pluutje. Dan vraag 7. De eierwezel. De eierwezel. Is dat A een fret, B de hermelijn, C de das of D de nerts? Een eierwezel. Eier of eer? Eier. Eier. Een wezel die eieren japt, denk ik. Of die rooft. Eier. Zo is het. Eier. Eierwezel. Ik weet niet of er iemand van de nazaten van Frits Lensen zit te kijken. Die kan dat misschien wel Ja, die- even Ja. vertellen, toch? Nou, Zeg dit mij is maar voor jou. nou. Oké. Ja, maar dat is een leuke. Dan ga ik daar nog een verhaaltje over vertellen. Mooi. Hommelschoer, maar dat doe ik bij de antwoorden. Hommelschoer. Is dat A, een rommelschuur? Is dat B, een onweersbui? Is dat C, een tuinhuis? Of D, een schommelstoel? Een hommelschoer. Hier kunnen we ook een soort van meerkeuze van vragen. Waar wilt u een verhaal over horen van Rob? Wilt u A een verhaal horen over een rommelschuur? B een verhaal horen over de onweersbui? C een mooi verhaal van Rob horen over de tuinhuis? Of D een mooi verhaal horen over de schommelstoel? Ja, het gaat over de hommelschoer, maar ik zal het daar even uitleggen. Maar dat doen we bij de antwoorden. Ja. Nou, 9, komt-ie. Ja, jij bent. Oh ja, sorry. Het koningsvisserke is dat de koningskaars, het winterkoninkje,
de waterjuffer of het ijsvogeltje? Het kunningsvisserke. Ik vind Koningsvisserke sowieso leuker klinken dan alle de Nederlandse benamingen. Ja. En dat geldt ook voor nummer 10. Het kelderverke. Is dat een ongezonde eter, een kakkerlak, een pissebed of een tor? Een kelderverke. Ja. Dat waren waren ze alweer. Nou, iedereen is druk bezig om de antwoorden in te vullen. Dat groene woordenboek is nou uit de kast gekomen, denk ik, bij mensen. Dat groene woordenboek. Ja, dat zou kunnen. Ja, ik stel voor dat we de mensen gaan vragen om het antwoordformulier op te sturen. Ja? Met 5 seconden mogen je het antwoordformulier insturen. En dat mag met 5, 4, 3, 2, 1. En verzend maar. Hoppa. Goh, Rob. En dan Gijs, doen we dan eerst de goede antwoord of eerst even het logo? Eerst even dat logo. Eerst even het logo. Dat kan niet lang genoeg in beeld zijn. Nou. Nou, het logo is volgens mij bijna in beeld, of helemaal? Ja, het is al helemaal het is in in beeld. beeld. Ja, nou, eens even kijken. Nou, dat zal wel heel moeilijk zijn. Hey, Noah, dat is heel snel. Noah Jansen. Hey. Kijk. Nou, echt, Gijs hier naast me. Ik weet niet wat er met hem gebeurt, maar... Die groeit. Hij zal al te glunderen, maar je geeft nu bijna licht, man. Kijk. Mr. Mr. Hop. Mrs. Hop. Wikiprins, zegt er een. Leon Aerts noemt het zelfbevlekking. Reclame maken, hè. Yes. Goed, we gaan over naar de juiste antwoorden van deze dialectronde. Ja, de zekdempel. Dat was natuurlijk... Oh, wacht, dialect? Is Venray een dialect? Als jij het zo aan mij vraagt, denk ik niet. Frits Linssen, ja, dat is toch een beetje Ja. de man die hier echt, volgens mij in Venray het meest van weet. Die geeft ook echt aan dat Venray een streektaal is. Het Venrads. En wat nou precies dan het verschil is tussen streektaal en dialect, dat mag je dan weer aan Frits vragen. Maar streektaal klinkt toch weer net iets uitgebreider. Ja, echt als een echte complete taal. Dialect is eigenlijk wat ze in Horst praten. En de streektaal is dan meer van Venray. Ja, nou ja, dat zijn jouw woorden. 1. Mooi. Zekdempel. De zekdempel is de mier. Antwoord B. Ja. 2. Mimeren. Dat zijn aalbessen. Antwoord C. De inkpoes, vraag 3. Dat is natuurlijk de eekhoorn. Ja. Winterklots. En een winterklots, dat is een stoofpeer. De stekruup, dat is de knolraap. Prachtig. Een pluutje, dat is een aardappelmesje. Dat wist ik echt niet. Ja, ik ook niet. Ik heb de piepers gejast met een pluutje. Er liggen nou telder. Ja, zo is dat. 40% wist het nou. De eierwezel is een hermelijn. Ja. Antwoord B. En dan komt hij, de hommelschoer. Er is een mooi vastelavondsliedje van de, volgens mij van de Weerkels. Zeg ik dat goed, jongens? Wat een weer, wat een weer. Ja. Regen, wind en snee. Een Hommelschoer. hommelschoer erbij. Dus een hommelschoer heeft het goede antwoord. Dat is een onweersbui. Alleen bij ons tijdens de vastelavond waren er sommige vrienden die kenden dit woord niet en die zongen maar wat. En ik heb ooit iemand tijdens de vastelavond horen zingen: regen, wind en snee, een hongersnoet erbij. Maar dat is toch echt wat anders, een hongersnoet. Ik denk wel dat ongeveer 40% van de Venrayse vastelavondsvierders bij een gemiddeld liedje, elk liedje eigenlijk wel een moment heeft dat ze maar wat zingen. En maar wat invullen. Ja, Echt tekstvast zijn we niet die dagen. maakt niet uit. Nee. Maar het is wel bierst gezellig. Ja, Goed. mooi. Vraag 9. Het kunningsvisserke. Dat is het ijsvogeltje. En als je nou, dat is wel mooi om te vertellen. Op dit moment, in de Gijselse bossen, weet je wel, bij het bruggetje met de boomstam, Ja, daar zit hij. ja, dus Ja. Nu niet, maar morgen vroeg wel. mooi weer. vroeg als de lamp eraan gaat, dan dan zit hij er daar. weer.
Nou, oké. Nou ja, ik denk dat er best veel mensen deze tijd gaan wandelen. Dus Ja. misschien als mensen daar dan voorbij Als ze komen. daar gaan zitten, goed kijken, daar zit hij. Mooi blauw vogeltje. Goed. Het kelderverken zit er misschien ook. Dat is namelijk antwoord C, een pissebed. Ja. Goed. Hadden we gezegd dat we even naar een korte pauze gaan. En een En tussenstand. een tussenstand. Zullen we eerst een korte pauze doen en dan een tussenstand? Ja. We doen eerst even de korte pauze. En daar heeft Rob en Paul volgens mij een mooie invulling voor. En dan zijn we zo bij jullie terug met tussenstand. Tot zo. Ik mis het gejuich op de velden, het schudden van handen. De schouwburg, het ingetogen gebaar. De speelplaatsen, zo uitgelaten, nu verlaten, van de Lier tot Petersbanden. Ik mis de opgetogen Venraainaar. Ik mis de kroeg, het plein, de fontein. Gevulde terrassen, volle tassen. Ik mis dat mensen dichtbij zijn. We missen jullie, voor je dat virus te veel was. Verschrikkelijk. We bedanken jullie, die zoveel weten te behouden. Dit is een krachtproef, die elke generatie, elke plek, maar 1 keer meemaakt. Dit is de onze. Dit is Venray. Deze saamhorigheid, deze inventiviteit, die nemen we mee. Pakt niemand ons meer af. Deze verbondenheid, die wil ik nooit meer missen. Hier blijven we thuis. Venray, hier zijn wij thuis.
Zo'n Yes. moment om de nootje uit je mond weg te werken. Hebben we ook weer geluid erop, Paul? Jazeker. Ja? We zijn weer terug. Goedendag. Goeie avond nog steeds. Welkom dat jullie terug zijn. Op deze mooie vrijdagavond. Hier in Venray. Iedereen heeft de tijd gehad om naar het toilet te gaan. Eventjes nieuwe chips in de bakjes te doen. Kaasplankje op orde te brengen. Biertje te pakken, wijntje. Glaasje ranja, net wat je lekker vindt. En wij hadden beloofd dat we zouden komen met een tussenstand, Gijs. Ja. Nou, En, we noemen de top. Top 5. En die bovenste dan, Dirk? Nee, dat zijn mijn eigen scores. Ik mag niet mee. Die Lenders? Je hebt 5 keer het formulier gehad. Ah, kijk. Ja. Bovenaan staat team Grutto. Dan team Shack. Vervolgens team Nooit Gedacht. Team Mot Kunne of Kune. En als laatste de familie van Aarts. Niet als laatste, maar als laatste van de top 5. Ja. De familie van Aarts. Maar we zien aan de antwoorden dat het allemaal echt extreem dicht bij elkaar ligt. En we hebben ook het idee dat, vergeleken met de vorige keer, dat meer mensen meer vragen ook goed beantwoorden. Ja. Helpt meer keuze denk ik ook wel Ja. mee. Maar een 100% scoren, die zit er niet in. Voor Nee. niemand. En dat vind ik wel mooi. Dat Zeker. betekent ook dat er wel een uitdaging in ligt. We gaan, we krijgen al opmerkingen, we zitten aan het bier, eindelijk aan het bier. Nou, Gijs, vertel eens even, Ja. wat hebben we hier, jongen? Wat hebben we hier? Mijn trots, mijn nieuwe trots. En we hebben de Goesting Blond. En sinds een weekje hebben we bij Goesting ons eigen bier. Dat wilden we eigenlijk met veel tamtam gaan presenteren hier in het Venrays. We kregen het binnen en we konden er eigenlijk niks mee, want hij is alleen op Fust afgevuld om hier van de tap bij Goesting te schenken. En dat lukte niet, want we waren dicht. Vervolgens zijn we met het plan gekomen om gaandeweg de week om het bier op flessen af te gaan vullen op een goede manier, want er komt nog wel wat bij kijken. En het zo in de verkoop te zetten. En vandaag in 3 minuten tijd waren door alle flessen heen. En het goede nieuws is, voor komende week komen er nieuwe flessen. Dus dat is het mooie nieuws. Komende week, aankomende vrijdag zijn er En nieuwe hoeveel flessen. flessen gaat het dan? Is dat, Ja, we hebben nou, het zijn kleine aantallen hoor. Nu hebben we 70 grote flessen kunnen verkopen. En nu voor de komende keer, ja, we kunnen er nou wel een stuk meer uitgeven met 300-400. En dan dat is echt de max. Oké. En dan moeten we wel een heel tijdje wachten. En mogen mensen er ook maar 1 tegelijk bestellen? Of, Dat was vandaag wel. Vandaag hebben we op een gegeven moment gezegd 1 of 2 tegelijkertijd max. Nu hoeft dat niet meer. Nu kunnen we ook namelijk de voorraad een beetje aanpassen aan hetgeen we besteld hebben. Mocht je nou al willen bestellen, op de Facebookpagina van Goesting staat een heel mooi berichtje. En daar kun je onderin op reageren dat je ook alvast een fles wil reserveren. Ja, een klein beetje reclame, dat mag ook. Maar nou toch even reclame, inderdaad even Loekie instarten. Nou toch even reclame maken. Aankomende maandag hier de overburen van Hotelcafé Hulsman. Samen met Stage Crew, met Pelemaas TV, heel veel andere partners erbij. Mandersvuur zag ik erbij. Volgens mij Rob doet ook mee. Dus Rob, misschien kan jij nog beter vertellen dan ik. Ja, nou wat er gaat gebeuren maandag is dat, dat we eigenlijk gaan proberen Koningsdag, het gevoel van Koningsdag toch een heel klein beetje bij de mensen thuis te krijgen. Kijk, het zal nooit kunnen tippen aan de echte Koningsdag, dat je hier met z'n allen gezellig op een plein feest staat te vieren. Maar wat gaan we doen? In Hulsman mag ik ook de presentatie doen. Daar ontvang ik in ieder geval een aantal lokale gasten, muzikanten, artiesten. Onder andere Stef Klasses, Auke Klasses, Don Mulders, Gert Jansen, Bjorn en Mieke en Suzanne Spreeuwenberg. Dan heb ik ze ook allemaal genoemd. Zij komen een optreden verzorgen. Maar tussendoor schakelen wij ook met de live reporters Leon Aerts en Nick van Hulsman. En zij gaan de straat op om straatprijzen uit te reiken. En iedereen in Venray kan daaraan meedoen. Het enige wat je moet doen is jezelf wel even aanmelden. Het gaat via een QR-code toch? Dat gaat via een QR-code, maar ook als je naar Hulsman gaat of naar de website van Hulsman, er staan ook linkjes. Dat vind je vanzelf wel, maar je moet wel even aanmelden. En iedereen die zich aanmeldt, maakt kans op zo'n straatprijs of een vriendengroepprijs. En er zijn echt hele leuke dingen te winnen. Een van de dingen die ik heel erg leuk vind is bijvoorbeeld bitterballen voor de hele straat. Ja, door Geert en Dave toch? Ja, en die komen dan de bitterballen bakken. En natuurlijk
doen we wel alles binnen de richtlijnen van het RIVM. Het is niet zo dat de hele straat dan aan de frietkar staat. Maar wij gaan ervoor zorgen dat ze ook op de goede manier worden uitgereikt. Maar ook heel veel ondernemers hebben allerlei leuke prijzen beschikbaar gesteld. En iedereen die daar aan mee wil doen, meld je aan en kijk vooral. Ja. Maar dat is maandag. Ja, Nu dat is het vrijdag. Nu is het vrijdag. Nu zijn we bij ronde 5. En straks doen we nog gewoon een paar boodschappen tussendoor, hoor. Geen probleem. Mensen denken, Schudden we zo in de losse kom pols. op, kom op. Ronde 5, dat is uit de oude doos, Gijs. Kijk. Nou, zal ik eens een keer beginnen voor de afwisseling? Nou, vraag 1 van ronde 5. De vraag is, welke kerk zien wij hier? En dit is voor de grote restauratie, staat erbij. Dus als het goed is, komt er nu een foto in beeld. Ja? Is dat A, de Vredeskerk, B, de Grote Kerk, oftewel de Petersbandenkerk? Is dat C, de Paterskerk of D, de Zonneliedkerk? Dan gaan we naar vraag 2. Hier zien we het oude gebouw van het oude raadhuis. In welk decennium van de 19e eeuw werd dit gebouw vervangen door het huidige? Dus in welk decennium van de 19e eeuw werd het oude gebouw van het oude raadhuis vervangen door het huidige? En ik zie ik zie een grijs plaatje. We gaan even 1 seconde. We gaan eerst zo naar vraag 3. We kunnen wel door naar vraag 3, hè? Laat het scherm maar even zien. Als je... We gaan even door naar vraag 3. Het ligt niet aan de presentatie waarschijnlijk. Staat hier wel in de PDF? We gaan, weet je wat we doen? Er wordt even heel hard We gaan even gewerkt door naar de man volgende van ronde. techniek. Ja. Robert Paul. Nee, dat gaat niet. Nee, dan wacht maar. We wachten heel even. Rob, weer Paul, een kun pauze, jij het zal kun je er een niet. pauze dingetje aanzetten? Ja, als jullie nu even vol praten, dan... Wij praten hem even vol. Nou ja, ik zei net al, we gaan daar nog meer boodschappen eruit doen. Wat wel mooi is om te zien, Rob, in deze tijd, en dat vind ik echt heel erg tof, dat heel veel ondernemers ook wel heel creatief doen. Als je hier de kapper ziet, de local, ik weet niet of je dat gezien hebt. Nee. Die zijn met, we hebben natuurlijk allemaal een beetje last van onze kapsels nu. Ja, sommigen Je wel. ziet ook in Dit één was- keer ja. een stuk minder selfies op Facebook. Is je dat opgevallen? In één keer de Ik selfies zal er zijn dus ze weer inderdaad weg. op gaan letten. Maar ja, inderdaad, je ziet Ja. wel langzaam maar zeker dat mensen toch wat creatiever moeten worden met hun haar. Ja. Ja. En ik krijg inmiddels in de commands heel veel vragen, heel veel antwoorden nog dat er niks te zien is. Maar we zijn even dat probleem aan het oplossen. Zometeen, binnen een paar minuten, dan gaan we krijgen we weer... Sorry. In Ja. de En de elleboogkurk, hè, hoor. Daar Maar zag de je- local, ja, wat is dat? de local, daar zag je, die zijn gekomen met een petje. En er staat kapsel op met een C. Dus capsule. Ja. Ja, dat vind ik leuke dingen. Je ziet verschillende restaurants, hè, die gaan nou proeverijen doen. Ook steeds met food pairing erbij. Samen gaat nou met planken, met ook de bijpassende wijnen erbij beginnen. BRL zag ik nu beginnen met de gin tonic bij een borrelplank. Je hebt natuurlijk de asperges van Matthijs van de B-Curve. De Zwaan is volop bezig. Ja. Tof is volop bezig. Dus steeds meer ondernemers zie je bezig. Moment, een goesting, ik ga dat ook even vertellen. Wij doen voortaan elke zaterdagavond een online proeverij. Dus net zolang ze dicht zijn, elke zaterdagavond is er een Ja. online proeverij. Morgenavond ook weer? Nee, behalve morgenavond. Behalve morgenavond, oké. Want vanavond was ik al hier. Ja. Dus met de uitzending van morgenavond hebben we elke zaterdagavond een proeverij. De eerstkomende keer wordt het een wijnproeverij. Daarna doen we een bierproeverij. Vervolgens gaan we met gin tonics en cocktails bezig. En daarna weer terug naar bier. En dan gaan we weer verder Ja. kijken hoe de wereld gaat draaien. Cola-proeverij. Cola-proeverij. Ja, dat is leuk. Nee, ik denk dat sommige mensen nu denken, ja, Rob, dat is wel een flauwe vraag, cola-proeverij. Maar ik heb ooit, en dat vond ik hartstikke mooi, dat was tijdens de Roefeldag. Ja. Toen was ik nog leerkracht basisonderwijs. En gingen kinderen van groep 8 gingen bij allerlei bedrijven proeven, snuffelen, kijken wat al die beroepen inhouden, waar mensen mee bezig zijn. En er was ook een clubje hier. En toen dacht ik van, hoe gaat Gijs hier nou een draai aan geven? Want je kunt natuurlijk moeilijk met kinderen een bierproeverijtje doen. Maar hij wilde toch die kinderen de beleving meegeven van wat volwassenen hier ook doen.
En je had een echte cola-proeverij georganiseerd. Vertel eens even, hoe heb je dat gedaan? Verschillende soorten cola. Ja. Waaronder 1 cola met alleen maar natuurlijke ingrediënten. Op basis van gefermenteerde mierikswortel is dat. En dat maakt het heel erg leuk. En als je die cola goed proeft, dan proef je eigenlijk, zoals de cola van oorsprong al lang geleden ooit een beetje smaakte. Maar dan proef je of een alcoholvrije Jägermeister, zeg ik altijd. Of echt die cola flesjes zoals de Haribo's ook heeft. Ja. Dan ga je echt terug naar een hele andere cola smaak als die wij kennen. Nou, de kinderen vonden dat hartstikke leuk. Ja. En daarna, ja, ze mochten natuurlijk geen bier tappen, maar liet je ze water tappen. Ja. Ik vond het hartstikke mooi. Even kijken, volgens mij hebben de mannen van de techniek nieuws. Ik weet niet of het goed nieuws of slecht nieuws is. De afbeeldingen zijn als het goed is nou even in beeld, dus het is iets kleiner, maar het komt in beeld. En we gaan even weer beginnen bij vraag 1, zodat iedereen... Oké, We gaan gewoon beginnen bij vraag 1. De ronde afbeeldingen 5. zijn wat klein Ja. wellicht, maar het is opgelost. We gaan naar ronde 5, vraag 1. Die was voor mij, hè? Die had Ja. ik net. Het zal ik hem Sorry, nog een keer doen. doe Welke maar. kerk zien we hier? En dit is voor de grote restauratie. Mag ik erbij zeggen. Is dat A, de Vredeskerk, B, de Grote Kerk, C, de Paterskerk of D, de Zonneliedkerk? Ja. Dan vraag 2. Een echt complimentje voor de techniek die hier alles in werk zit te stellen om het goed te laten gaan. Supermannen. Hier zien we het oude gebouw van het oude raadhuis. In welk decennium van de 19e eeuw werd dit gebouw vervangen door het huidige? Is dat A tussen 1860 en 1869, B tussen 1870 en 1879, C tussen 1880 en 1889 of D tussen 1890 en 1899? Ja, dat is natuurlijk kennis die iedereen paraat heeft. Denk ik. Er wordt gezegd, doe even fullscreen in de comments. Comments. Comments? Ja, comments. Ik zie dat dat komt zo weer Wouter terug. Poels heeft Alleen, al de schrijfwijze ook doorgegeven ja. van het woordje comments. Dat komt zo weer. We gaan dadelijk weer verder in fullscreen. Alleen het inladen van de foto's werkt even niet goed in fullscreen. Vandaar dat we het even zo moeten Ja, dit is uitvogelen. even een noodoplossing. Vraag 3. Zo zag het stationsgebouw van station Verre er vroeger uit. Hoe heet het gebouw? Is dat A, de statie? Is dat B, stationszicht? Is dat C, de statie? Of is dat D, het heeft geen naam? Dan gaan we naar vraag 4. Welk gebouw is dit? Is het A, de oude muziekschool? B, het oude raadhuis? C, het oude postkantoor? Of D, het Sint-Jozef-klooster? Vraag 5. Welke school bevond zich vroeger in dit pand waar nu horecagelegenheid de klokkenluider gevestigd is? Is dat A, de Dr. Poelschool? Is dat B, de Latijnse school? C, de Lucia school? Of is het D, de Protestantse school? En dan gaan we naar vraag 6. Van welke straat is dit een historische foto? Is het A van de Grote Weg? B de Stationsweg? C de Akkerweg? Of D de Bontekoestraat? 7. Waar is dit? Is dat A, de Henseniusstraat? B, de Schoolstraat? C, de Grote Markt? Of D, de Grote Straat? En dan gaan we naar vraag 8. Welke straat zien we hier? En dan gaan we. A, is dit de Schoolstraat? B, de Henseniusstraat? C, de Hofstraat? Of D, de Grote Straat? Vraag 9 alweer. Welk oud klooster van Venray zien we hier? Is dat A, het Sint-Jozef-klooster? B, Jeruzalem? C, het Ursuline-klooster? Of D, het Sint-Oda-klooster? En vraag 10, de laatste vraag van deze ronde. Die we heel even in een iets andere setting moesten doen dan de andere rondes. Hier zien we een foto van het oude gemeenteblad van Venray aan de Parkweg.
In welk jaar sloot dit zwembad? Is het A in 1989, B in 1990, C in 1991 of D in 1992? Ja, en iedere keer als men weer over dat oude zwembad begint te praten, waarschijnlijk daar ook, oh, was het er nog maar. De gemoederen. Ja. Ja. Het was wel mooi. Had jij ook zo'n, ja, hoe noem je dat, zo'n seizoenskaart of zo'n, dat je de hele zomer daar kon zwemmen? Ja. Ik was zeker niet ouder dan 12 toen het dichtging. Want ik kom in 1980 en het laatste jaar wat hierop staat is dat het 1992 kan zijn. Ja. Dus ik was zeker niet ouder dan 12. Dus mijn herinneringen gaan nog wel echt terug naar het schoolzwemmen daar. En dat ik moest bewijzen dat ik een diploma had als ik in het grote zwembad terecht wilde gaan. Moest je bewijzen dat je een diploma had aan dat ding wat op je broek genaaid zat. Ik had toch wat uurtjes heb ik daar met allerlei vriendjes hebben we daar doorgebracht. Die fireballs van het winkeltje daar in het midden. Nou, van het winkeltje herinner ik mij vooral de oranje koeken. Op de een of andere manier. Heerlijk, lekker midden in de zomer. Zo'n plakkerige oranje koek. En de blikjes. Maar die waren levensgevaarlijk. Want vroeger had je nog blikjes frisdrank, blikjes cola, sinaas. En dat lipje, dat trok je er dan echt uit. En die waren vlijmscherp. Ja, en niet iedereen gooide dat lipje netjes in de prullenbak. Dus die lagen ook soms in het gras. En als je daar met je voetjes, met je tenen in ging staan, dan had de badmeester weer wat te doen met zijn pleisters, zo Ja. zeggen. Hey, ik krijg de opmerking op YouTube dat het wat snel ging deze ronde. Omdat het scherm wat kleiner was. Ja. Misschien dat we de vragen nog één keer kunnen doen. Of zullen we ze gewoon doorzetten? Nee, we gaan het hiermee We gaan doen. door, we gaan door. Nee, we snappen dat het wat lastig Ja. was. Maar Was zo voor be it. ons Dat ook. was voor iedereen zo, hè? De wespen worden nog genoemd. Badmeester Henk. En die hokjes. Die badhokjes met die deur. Ja, die, Ja. die Maar- hele rij die deurtjes. Die, Ja, maar inderdaad, de wespen, en die rozenbottelstruiken, Ja, die kan ik me ook nog herinneren. langs de zijkant. Ja. Niet er niet over En de in te hoge klimmen. duikplank, als Ja. je daar met je platte buik zo bam op... Dat zijn toch dingen die je niet snel vergeet. Nee. Maar badmeester Henk, weet je wat ik daar altijd zo fijn aan vond? Dat je die onder water ook nog kon verstaan. Ja, die hoorde je echt. Heel, heel erg goed. Maakte niet uit. Al Ja. zat je 3 meter... Ik weet niet of daar 3 meter was, maar onder water kon je badmeester Henk horen. Dames en heren, jullie mogen de formulieren gaan verzenden. In 5, 4, 3, 2, 1. Verzend u maar. Rob, wat vind je van het biertje? Oh ja, maar we moeten eerst ruiken natuurlijk. En dan walsen heb ik vorige week geleerd. Door je neus uitademen. Ja. Ik vond toen ook, moet dat bij iedere slok werd er op een gegeven moment gekregen. Ja, ik vind hem heerlijk. Ik heb helaas geen fles kunnen scoren, maar ik zal bij de volgende bestelling mijn best doen. Oh jee. Gaan we het logo doen of gaan we eerst de goede antwoorden doen? Nee, we gaan eerst het logo doen. Het logo. Ja. Van welk, Komt die. en dus Vloek in de Kerk, waar is het logo van? Ja, Ik ben bang dat de livestream nu uit kan vallen. ik weet niet. Kijk, Noah Jansen begint. Snel. Ik weet niet of Ongeveer, ik weet niet of Chris van de Munnik ook meekijkt zelf. Maar natuurlijk zitten we op Pelemaas TV. Nee, maar dat is... Ja, Dat is niet erg. Het is inderdaad Omroep Venray uiteraard, helemaal goed. helemaal goed. We gaan door met ronde 6. Ja, hier lees ik veel gokwerk deze nee. ronde. Ik weet te weinig over de 18e eeuw. Antwoorden ronde 5. Antwoord op ronde 5. Kunnen we de beelden nou nog even in beeld krijgen? Dan moet ik weer terug naar het andere scherm. Dus ik zou- Nee, we Nee, gaan dat gewoon gaan we niet alleen, doen. we Dat geven wordt alleen even de Het antwoorden. wordt wel lastig, Ja. omdat het even technisch wat minder goed ging. We geven even de antwoorden. Vraag Eh, 1. Welke kerk zien we hier? Dat was de Paterskerk. Antwoord C. Ja. En het oude raadhuis, dat gebouw met die trapjes ervoor. Ik krijg hier al opmerkingen van Chris van de Munkhoff via de app. Chris, we zitten heel erg blij dat we bij jou zitten. Dankjewel. Dat was dat gebouw met de trapjes is tussen 1880 en 1889 vervangen door het huidige oude raadhuis. En antwoord op vraag 3. Dat is A. De Statie. Dus niet statie met een T, maar echt statie met die S.
En vraag 4, dat is het antwoord, is het oude postkantoor. Alweer. Dat is, ja, nee, dat is mooi. Want dit is dus het oude postkantoor zoals het ooit was. Met die mooie ronde toren ervoor. Iedereen denkt dat het oude postkantoor er nou staat, dat het een monument moet zijn. Maar dat ding, dat is na de oorlog denk ik een keer gebouwd en dat het andere postkantoor platgeschoten is. Het is een mooi gebouw met een mooie toren. Maar het is helemaal niet zoals het er vroeger was. Oké. Er stond vroeger een gebouw met Dus 10 eigenlijk lantaarns helemaal tot niet en zo oud postkantoor. met- Nee, het is gewoon een middelmatig oud postkantoor. Oh, oké. Dat is eigenlijk best wel een nieuw postkantoor. Ja, een redelijk nieuw postkantoor. Ja, oké. 5. Welke school bevond zich vroeger in dit pand, waar nu horecagelegenheid de klokkenluider gevestigd is? Dat is B, de Latijnse school. En die straat met die boerderij. En ik denk dat het in de hoek is. Als ik de fotohoek moet zien. Een beetje waar bij de kerstbomen koopt, zeg maar. Die bocht lijkt. Bij lijkt me Hajeuken? een beetje. Bij Hajeuken daar, ja. Want het is de stationsweg. En als ik moet kijken, dan zou ik zeggen dat het daar ergens is. Maar ik kan het gewoon fout hebben. Dat was antwoord B. Er wordt gezegd A, B, C of D noemen. Dat hebben mensen wel gelijk in. Antwoord 1 was C. Antwoord 2 was C. Antwoord 3 was A. Antwoord 4 was C. Antwoord 5 was B. Antwoord 6 was dus ook B. En 7, waar is dit? Daar is het goede antwoord. Antwoord D, de Grote Straat. De meeste mensen dachten de grote markt. 80%. Ja. 80% dacht hier dat het de Grote Markt was, maar het is echt de Grote Straat. En Ethan heeft ons dat doorgegeven. En als Ethan dat zegt, dan is dat zo. Ja, ik denk zelfs dat dit de optiek van Meurs is. We gaan het navragen aan Ethan. Vraag 8, Gijs. Ja, van Meurs daar. Dat is dat terugliggende pand waar Gerry Weber zit. Een Ja, beetje. ja. Vraag 8. Daar is het antwoord C, de Hofstraat. Het goede antwoord. 9. Welk oud klooster van Venray zien we hier? Dat is antwoord B, Jeruzalem. En ook mooi om te zien dat de foto's stuurt weer mee op online. Dus dat werkt allemaal weer. Antwoord op vraag 10. Dat was 1991. Ik was een klutje van 11. Toen dat hele mooie buitenbad. 29 jaar geleden Met die alweer. lichtwijdes. Hè? Die tot de horizon Vroeger, reikte. Gijs, vroeger, toen we nog klein waren. Hè? De lichtwijdes die tot de horizon reikte. Ja. Ja. Goed, we gaan door. Langzaam maar zeker naar ronde 6. En dat is een van mijn favoriete rondes. Vastelavond. Ja. En bij een aantal van de vragen zometeen zitten ook wat audiofragmenten. Hoop dat dat met de techniek allemaal goed werkt. Maar we beginnen eerst met vraag 1. Gijs, doe jij die? Ja, die wil ik graag doen. Joep. Maar alvast een tip aan de mensen. Zet alvast het geluid. Gewoon iets harder. Mocht het vaak wat zachter binnenkomen, dan hoor je het alvast goed. Mocht het harder binnenkomen, heb je altijd nog tijd om het wat zachter te zetten. Dat was weer een hele duidelijke uitleg. Dankjewel. Vraag 1 van ronde 6. Al jaren telt de Rouge als een grote feestelijke opening van carnaval in Venray. In welk jaar was de eerste Rouge? Oh, ik weet dat nog. Ja, je moet even de antwoorden voorlezen. Is het A in 2007, B in 2008, C in 2009 of D in 2010? En dat waren volgens mij, om precies te zijn, gewoon 6 van die kleine mandelstandjes die op het plein stonden. En er stonden een paar man zo'n beetje onder, want het was koud en Ja, nat. volgens mij gewoon een vrachtwagen met zo'n oplegger met een zeil omhoog. Ja, Waar wat muziek was. Nou, dat was nog niet zo heel Nee. veel. Zeker als je vergelijkt met hoe het nu is. Dat is echt in een aantal jaren ontploft. Dan, vraag 2. We gaan zo meteen luisteren naar een audiofragment. En de vraag erbij is, de tekst van het lied komt van een voormalig Venrayse school. En van welke school was dit lied? We gaan even kijken of de mannen van de techniek het audiofragment instaan. Ik zei jou dat zo keer is Groevelen, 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 kom nou eens hier, zie niet zo bang. Met je meer dan flinke steken aan. Ja? Nou, dat was dus het geluidsfragment. Was dat A, de Lucia School, B, de Latijnse School, C, de Vlaswij of D, de Dr. Poel School? vraag 3.
Gaan we dan heen. In 2019 kwam de Venraysche kebabkoning Bülent Apache met het carnavalsnummer Pienemine Kneuk. Met wie schreef hij dit lied samen? Is dat A. Ramon Barends, B. Ad van Zwol, C. Ramon Verkoeien of D. Roel Gommans? Pienemine Knaak. Ja. Ga er niet naar huis toe, niet. Ga er niet naar huis toe, niet. Ja. Heel goed, Gijs. Ja, Vraag 4. Ook daar hebben we zometeen een audiofragment. En de vraag daarbij is: wat is de titel van dit Venraysche vastelavondsliedje? Audiofragment, vraag 4. Haas, hey haas, ja of u die doen ze raar. Haas. ja, die mag. Ja, was dat A. Haas? Hey Haas? Of was het toch, was de titel toch B. Disco Haas? Of was het C. Hey Haas? Of was het D. Haas? Ja, en als mensen ons een beetje moeilijk zien kijken tijdens de audiofragmenten, dat komt, iedereen hoort iets, ons geluid hoort iets, onze techniek hoort iets. De enige 2 mensen die niks horen, dat zijn, Dat zijn wij. wij. Dat maakt het wat lastig. Vraag 5. Vraag 5. Met welk liedje deden Bjorn en Mieke mee met het LVK... Nou, nee, ik stel hem iets anders. Met welk liedje werden Bjorn en Mieke tweede bij het LVK in 2019? Is Nou. dat A. Duizend sterren, B. Dromen met de ogen op, C. Nog even, of D. Hier? Dat is een mooie clip volgens mij. Kan weer aan. Wordt hier, de eer voor de clip wordt hier achter de techniek een beetje opgeëist. Ja, wordt geclaimd door Ja. Ron Paul. Ja, Dirk hield zijn mond. Die even niet mee met de clip. Oké. Dan, vraag 6. Ook zo meteen weer een audiofragment. En de vraag bij dat fragment is: hoe heet deze Royse vastelavondskraker van de SRV-mannen uit 2015? Luister mee. Urgus. Ja, was dat A. Stuterbal, B. Dat klapt erop, C. Scherle Wazeland of Schroefelen? Goed. Ik heb wel door dat jij alle audiofragmenten hebt. Ja, Die gingen om en om, denk ik. ja, ik denk het. Vraag 7. En ik moet even zeggen dat Kira daar fout geschreven is. Want Mike die kwam heel mooi meteen bij de commands. Bij de wat? Comments. Kira is hier helaas fout geschreven. Dat krijg je niet uit. Hè. Ik heb ooit om een horecazaak te beginnen, moet je sociale hygiëne halen. En ik heb er ooit een cursus in gehad. De opleiding kun je niet echt noemen. Een cursus in gehad. Ik denk dat de mensen inmiddels wel antwoord op de vraag al gegeven hebben. Dat maakt verder niet uit. Hè? Cursus in gehad. En die man, die zei het restaurant. Dus ik denk dat ik daarvan heb. Ja, Dat, maakt niet uit, goed. hou hem er gewoon in. Ja, dan gaat het niet meer uit. Welk Venraysgezelschap won het Venrays Liedjesfestival van de Pierla's in 2019? Was het A. Koen en Ankie, B. Mike en Kira met een Griekse ei, C. Verrekkers mooi of D. Los? Goed. Vraag nummer 8. Zometeen ook weer een audiofragment. Voordat ik dat doe, even de groeten aan ons pap. Hallo, moest ik even doen. De Trendsetters. Mijn vader was namelijk lid van de Trendsetters. En is een van de schrijvers van dit liedje waar het nu over gaat. De vraag is, de Trendsetters hadden in 1984 een heuse carnavalshit, vastelavondshit, met de Thijspek Blues. Dit nummer gaat over een voormalige winkel in Venray, die in de volksmond Thijspek werd genoemd. Wat was de officiële naam van die winkel? Was dat Slagerij Drabbels, Slagerij Pauwels, Warenhuis Pauwels of Warenhuis Jeuken? We gaan even luisteren naar een audiofragment. Luister Royse Haas. Dit is de Thijspek Blues. What you want, dit is de
Dijsberg Blues. De watchie waddy, watchie waddy. Dit is de Dijsberg Blues. De muggen iets meer zien blues. Ja, dat was het audiofragment. En nog een keer de antwoorden was dat A. Slagerij Drabbels. B. Slagerij Pabbels. C. Warenhuis Pauwels. Of D. Warenhuis Jeuken. Het verhaal komt dadelijk pas. Ja. Oh ja, en Rob heeft daar eigenlijk een mooi verhaal bij. Oh, Jeroen Ewals, vraag 9. Jeroen Ewals is dit jaar prins van de Piala's van Venray. Hey. Jeroen, de hoeveelste? De eerste. B, de tweede. B, de tweede. C, de derde. Of D, de vierde. ja, dat was een goede vraag. Ja. En dan hebben we nog één audiofragment waar we zo meteen naar gaan luisteren. Welk duo uit de jaren 60 horen we hier? Naar de antwoorden de Minbroeders, Godfried en Friedrich, gebroeders Bever of duo half elf. Dit is het fragment. Dat heb ik altijd met zondag, een lege knip, een volle maag. Dat heb ik altijd met zondag, een platte knip, een stuk in de kaart. Oké, nog één keer de antwoorden. Hè. Welk duo uit de jaren 60 horen we hier? Waren dat A, de Minbroeders, B, Godfried en Friedrich, C, de gebroeders Bever en D, duo half elf. Ja, ik moet weer lachen om die antwoorden die het niet zijn. Die moet hij toch bedacht hebben. Ja. Vind ik mooi. Goed, dat betekent dat iedereen weer even tijd krijgt om het formulier te gaan verzenden. Ja. We hebben een foto. Doen we die snel even tussendoor? De foto, lijkt me een goed idee. Ja, korte foto tussendoor. Ja. Wie herkent dit als eerste? Ja, deze foto. Roept u maar. Dat is al lastig te herkennen. Noah Jansen. Noah Jansen, ik weet die is snel. Die heeft volgens mij een verbinding die voorloopt op de rest van het hele. Ik krijg een applaus hoor ik zelfs. Noah, inderdaad helemaal goed. Ik zie ook het is het logo van de kapsalon. Chico's Travel wordt er ook wel genoemd. Ja, alleen travel. Ja. Nee, dit is inderdaad het logo dat we meestal tussen 2 en 3 s'nachts een keer zien. Van Chico's. Ja. Ja. Goed, dames en heren, u mag het formulier insturen in 5, 4, 3, 2, 1 en verzenden maar. Dankjewel. Oh, ik krijg heel veel geluidseffecten nu. Is dat de hele tijd al? Of horen we dat nu pas? Ja, wij horen nu, we hebben nu ook geluid. Goed, gaan we naar de goede antwoorden van deze ronde. Ja. Nog heel even wachten. Oh ja, we moeten Oh even ja. wachten. Kunnen we nog eens moois vertellen, Rob? Ja, vastelavond. Ik kijk toch een klein beetje met angst en beven naar het volgende vastelavondseizoen. Ik denk één ding. Als we geen vaccin hebben, Geen vastelavond. dan hebben we geen vastelavond. Ja, dat wordt lastig. Ja. Maar ja, ik ben er ook een klein... Dus maar goed, Als dan iemand nog wordt het, andere ideeën heeft dan bleekmiddel inspuiten, was om de dat vastelavond te redden. Ja, dat was Trump gisteravond. bleekmiddel inspuiten? Namelijk reinigingsmiddel. Trump had gisteravond een geniaal idee. Tijdens een persconferentie als president van Amerika. Stel je voor, je bent je handen aan het wassen. Dat reinigingsmiddel, dat bleekmiddel zeg maar, dat doodt het virus in 1 seconde. Ja, wat zou dat dan doen? Ja, misschien moeten we dat gaan testen. Ja, misschien Wat moeten we zou dat doen? dan... als hij dan het eerste eh, proefpersoontje is, dan... Wat zou je dat doen als je dat inspuit in je lichaam? Dan kan die man bloedserieus op tv mee. Hij zei er nog wel even bij. Ja, ik ben geen dokter. Goh, jongens. Vertel eens een mupje, zegt Erik. Ik vind het een aardige mop als een Ja. president van Amerika zo'n dingen gaat roepen. Nou, Goed, de goede antwoorden. Vraag Ja. 1, Gijs. dat was 2007. 2007. Antwoord A is dat, hè? Antwoord A. 2, dat audiofragment. Welke school zong dat lied? Dat was D, de Dr. Poel School.
Vraag 3. Het goede antwoord is A. Onze zingende schilder Ramon Barends. Ja. Of Loestige Loet. Of Ja, ja, zoiets. die hebben we er nog wel meer. Dan 4 was de titel van dat Venrotse vastelavondsliedje. Ja, je hoort de hele tijd Haas, hey Haas, maar dat is niet de titel van het liedje. De titel is Disco Haas. Disco Haas. En in 2019 werden Bjorn en Mieke tweede met het nummer Nog Efkes. Vraag 6. Hoe heet deze roze vastelavondskraker van de SRV-mannen? Dat was Dat klapt erop. Antwoord B. En vraag 7. De winnaar van het Venroys Vastelovens Liedjesfestival van de Pierla's was Verrekkers Mooi. Ja, Verrekkers Mooi. Die hebben ooit opgetreden in Merselo. En de vorst moest ze aankondigen. Maar die had niet zo goed gelezen op zijn briefje. En in plaats van Verrekkers Mooi, zei hij Verkers Mooi. Dat is echt waar, Ja. denk ik. Dan 8, de Trendsetters. De Thijspek Blues, dat gaat over Dat antwoord was C. over... Ja, inderdaad, sorry. Ja, en net was ook antwoord C, nu ook antwoord C, Warenhuis Pauwels. Even, in 1984, ik was toen een klein manneke van 10 was ik op dat moment dat de vastelavond was. En mijn vader deed altijd mee met Circus Muk. En hij vertelde mij vandaag nog, die Thijspek Blues, dat was eigenlijk, in die tijd maakten ze zeg maar een act, altijd met 5 liedjes. En ze hadden al 4 liedjes klaar. En ze moesten eigenlijk nog een tussenliedje maken. En dat was de Thijspek Blues. Dat was eigenlijk zo'n liedje wat ze op het laatste moment even snel ertussen gefrot hadden. Zo van, ja, we moeten toch een 5e liedje doen. En toen ze voor de eerste keer op Circus Muk dat liedje brachten, midden in dat programma, toen ging daar het dak eraf. En de rest van de voorstellingen heeft destijds Piet Kienhuis was toen lid van de commissie. Die had meteen door van, wacht even mannen, jullie moeten dat liedje wat je gisteravond als derde speelde, dat ga je nu als laatste spelen. Dus de Thijspek Blues 1984. En volgens mij kent bijna iedere Venraar dat nummer nog steeds. Zingen ze ook allemaal mee tijdens de vastelavond. Goed. Er zijn mensen die wijzen trouwens op het woordje 5815. Ik weet niet wat ze ermee bedoelen. Maar in plaats van Mers. Oh, dat is zeker Wouter Poels zal het zijn. Nee, dat is als Sjoerd van Nies. Oh, Sjoerd van Nies. We krijgen telefoon zelfs. Ja. Die gaan we 1 keer doen. Het zal er wel eentje van de zoekneus zijn die belt. We gaan gewoon door met het programma. Jeroen Ewals was natuurlijk prins Jeroen de Nurste. Ja. En vraag 10, welk duo was dat? Ik had gehoopt dat het Godfried en Friedrich was. Ik weet niet hoe verzin je het überhaupt. Maar het was antwoord D, duo 10:30. Had nu ook nog de voice link kunnen steken. Goed, dat was alweer ronde nummer 6, de vastelavond. Ja, we gaan door naar ronde nummer 7. En hoe mooi ik de vastelavond ook vind, ik denk dat ronde nummer 7 wel mijn favoriete ronde is. Goh, vertel. Ja, namelijk de horeca. De horeca. Ja. Is iedereen weer klaar? Kun je dat zien, Dirk? Is er al wat veranderd in de top 5, Dirk? Is er al iets veranderd in de top 5? Ja. Ja? Kun je even, een klein tussenstandje van de top 5? We krijgen even een nieuwe tussenstand. Oh, en Ethan Huis weet ons te vertellen dat alle duo's die bij vraag 10 van de vorige ronde... toch allemaal bestaande duo's waren. Ik denk Ja. dat heeft hij gewoon zitten... Dus bij het audiofragment, bij het laatste audiofragment van de vorige ronde, dat waren allemaal bestaande duo's. De Minbroeders, Godfried en Friedrich, gebroeders Bever, allemaal bestaande duo's in die tijd. Ja, de gebroeders Bever. Ik dacht, dat is de Ed en foute Willem. stand. Ja, Ja, dat is het dus niet. Nieuwe tussenstand, komt-ie. Team Grutto gaat nog steeds bovenaan, maar op 1 punt maar, achtervolgd door Team Nooit Gedacht. Dus dat is mooi. Team Tontje staat er ook weer vlak achteraan, samen met Team Mot Kunne. En de Boefjes komen ook heel dicht in de buurt, samen met een hele rits andere mensen. Dus het staat allemaal echt op puntjes van elkaar af. Dat vind ik wel mooi.
Het zijn puntjes maar. Ja. Goed. Geen tussenronde, vraagt Gerlitjes. Ik denk dat hij doelt op dat logo, maar dat hebben we gehad. Dat was Ja. Chico's. Chico's was het Ja. tussenronde logo. Wij gaan nu door met ronde nummer 7, horeca. Gijs, vraag 1. Het Outdoor Speciaal Bierfestival van Goesting, dat jaarlijks in september wordt georganiseerd, is vanaf editie 1 een groot succes. Wat is de naam van het festival? Is dat A. het Goesting Bierfestival, B. het Goesting Craft Festival, C. het Goesting Biercraft Festival of D. het Goesting Craft Beer Festival? Heb je dan betaald voor deze vraag? Nee, dit is hier echt zelf mee gekomen. Groot succes ook. Vraag 2. Velen van ons zullen zich nog de Hento-bar herinneren aan het voormalige Wilhelminaplein. In welk jaar sloot de bar ten faveure van nieuwe te bouwen winkels? Was dat A 1993, B 1995, C 1997 of D 1999? Vraag 3. Café de Uitmarkt bevindt zich in een pand waar voorheen een bakkerij zat. Hoe heette die bakkerij? Was het A. Bakkerij Schelles, B. Bakkerij Pijpers, C. Bakkerij Gommans of D. Bakkerij Van Gassel? Ik zal het goede antwoord niet verklappen, maar wat ik weet is dat deze bakkerij winnaar was van de Bartelmans trofee. Dit heeft denk ik 8 jaar op de gevel gehangen. Ja, Dat doe ik. Ja, ja. dat klopt. 3. Café de Uitmarkt bevindt zich in een pand waar voorheen een bakkerij zat. Ik heb net gezegd. Oh, sorry, vraag 4. Ja. Ik weet niet veel, maar die heeft de Bartelmans trofee gewonnen. Ja. Ga verder. Vraag 4, excuses. Sinds een aantal jaar is het rondreizend muziekfestival Popronde ook in Venray te vinden. Een aanzienlijk deel van de Venrayse horeca doet hier aan mee. Hoeveel edities zijn er inmiddels geweest in Venray? A. 2, B. 3, C. 4, D. 5. De Buren Steaks & More is een populaire eetgelegenheid in Venray. Vraag 5. Welke horecagelegenheid zat er voorheen in dat pand? Is het A. plein 14, B. plein 44, C. plein 19 of D. plein 12? Ik ben benieuwd of dit ook allemaal bestaande horecagelegenheden zijn geweest in Venray. In Venray. Vast wel ergens. Ja. 6. In 2011 brak er een grote brand uit in een voormalig cafetaria in Venray. De brand verwoestte ook café Het Podium. Wat was de naam van het cafetaria? En volgens mij zijn de namen die we noemen allemaal ooit de naam geweest. Alleen, hoe heette het toen het in brand stond? Was dat A. John's Food Palace, B. de Snack Corner, C. Anytime of D. Anytime? Vraag 7. De Witte Hoeve is een hotel, conferentie- en partycentrum in Venray. Hoeveel kamers telt dit hotel? Is dat A 20, B 30, C 40 of D 50? En dan tellen we alleen de hotelkamers. Ja. Ja. Vraag 8. Wanneer opende restaurant De Bijenkorf haar deuren in Venray? Was dat A. 2007, B. 2009, C. 2011, D. 2013? Vraag 9. Hoe heet het cafetaria dat voor het voormalige Esprit, in datzelfde pand op de Grote Straat gevestigd zat? Is het A. de Frieterie, B. de Snack Corner, C. Frities of D. Snacks & More? En dan alweer de laatste vraag in deze categorie. Wat is de correcte spelling van deze Venrayse eetgelegenheid? A. Sowieso. B. Sowieso. C. Sowieso. D. Sowieso. En ook leuk, deze spelling, als het dan niet gaat om het restaurant, maar hoe je het woord sowieso in een normale Nederlandse spelling schrijft. Nou, dat vind ik ook altijd mooi. Daar zijn heel wat
creatieve varianten die je wel eens voorbij ziet komen. Maar de juiste spelling staat hier trouwens wel tussen, volgens mij. Grote dictator in Nederlandse taal is het een mooie instinker. Ja, sowieso. Ehm, Goed, gaan we even naar het logo. Nou, zullen we eerst gewoon de vragenronde afsluiten? Want dit is ook gewoon een Google-gevoelige ronde. Oké. Een Google-gevoelige ronde sluiten we graag net iets eerder af. Ja. Dames en heren, u heeft 5, 4, 3, 2, 1 om het antwoordformulier in te sturen. Verzenden maar. Dat geluidje, dat is toch een klein beetje alsof je op de kermis bent. Ja. Hè? Ik zie dat Fleur Huberts is het niet eens met de antwoorden bij hoeveel kamers heeft de Witte Hoeve. We ronden af. Ja. We hebben Fleur, we voelen ons vrij. Fleur zegt namelijk 31. En we voelen ons vrij om af te ronden. Goed, volgens mij zijn de meeste formulieren weer binnen. Gaan wij naar het logo kijken. Het logo. Welk logo herkennen jullie? Laat het ons weten in de... Gijs? Comments. Comments. Kijk, het gaat hard. De Subway. Inderdaad, de Subway. Ja. Reinders, ja, geen idee. Goed, dames en heren, we gaan door met de laatste ronde. Nee, de goede antwoorden nog even. We gaan nog niet door met de laatste ronde. Ik had hem al opgeborgen. We gaan nog even de goede antwoorden geven van ronde 7. De horeca. Gijs, antwoord op vraag 1. Dat was... Ik hoor ontzettend vaak antwoord C, het Goesting Biercraft Festival. Maar het is antwoord D, het Goesting Craft Beer Festival. Mooi. 2. In welk jaar sloot de Hentelbar? Dat was in 1997. Antwoord C. En Café de Uitmarkt bevond zich in het pand waar voorheen bakkerij Pierre Pijpers zat. En een klein mooi verhaaltje erover. In Verre zijn ze heel lang heel strikt geweest op het terrassenbeleid. En dat kwam eigenlijk doordat er door de plastic stoeltjes en de fristie parasols die voor het pand van Pierre Pijpers stonden, die mochten gewoon in die tijd. Maar toen Pierre Pijpers wegging, toen had de gemeente iets van, dit is onze kans om de fristie parasols uit ons centrumbeeld te doen verdwijnen. Kijk. Ja. En het antwoord was antwoord B. Ja. Want dat willen mensen graag horen. 4. Sinds een aantal jaar is het rondreizende muziekfestival Popronde nog een Venray. En we hebben inmiddels 4 edities gehad. Antwoord C. Ja. En Steaks & More zit op Henseniusplein nummer 14. Dus plein 14, antwoord A is hier het goede antwoord. Vraag 6. In 2011 brak er brand uit dat ook het podium verwoestte. Ja. Cafetaria, dat was Anytime. Maar u moest antwoord D hebben gekozen, want dat was de juiste schrijfwijze. Ook 2 keer met een Griekse ei, net als IJsselstein. En vraag 7, en als je het toch over branden en horecazaken hebt. De Witte Hoeve, ook ooit slachtoffer geweest van een grote brand, is een hotel-conferentiecentrum. En hoeveel kamers hebben zij in het hotel? Dat zijn er ongeveer 30. Ja. Antwoord B. En wij hebben gehoord van Fleur dat het er exact 31 zijn. Geen idee of Fleur dat heeft nageteld. En ik heb Fleur, hoe weet je dat? Laat ons dat even weten. Dan, vraag 8. Wanneer opende restaurant de Bijenkorf haar deur in Verre? Dat was antwoord B. 2009. Ja, en ik heb iets leuks. Ik heb een paar mensen die ook via de app reageren. Matthijs, de chef van de Bijenkorf, had het fout. Dat is toch mooi? Oh, oké. Ja. Nou ja, goed. Zo moeilijk is deze quiz. Zo moeilijk is die. Ja. Vraag 9. Vraag nee, dat mocht ik, hè? Ja. Ja, Bert en Geert Pelser hebben in de Grote Straat frities gehad. Antwoord C is dat. Die naam is ooit verzonnen aan de bar, in het podium. Hij is in de frities. Ja, nee. Die wisten echt niet hoe ze die zaak moesten noemen. En die hebben toen volgens mij 10 bier als hoofdprijs voor de beste naam uitgeroepen. En Inge Gielis heeft toen die naam bedacht. Maar dat was omdat het een combinatie is van friet, maar het en Venrayswoord is. Ja. Friet is. Daar komt het vandaan. Ja. Oké, nou weten we dat ook weer. 10. De correcte spelling van de Venrayse eetgelegenheid is D. Met een Z.
Maar in de Nederlandse spelling is het C. sowieso, dat zou het C geweest zijn. C, hè? S-O-W-I-E-S-O. Ja. Ja, mooi. Goed. Gaan we alweer, Gijs, naar de allerlaatste ronde van vanavond. Ja, de laatste ronde. En dat is ronde 8. Inderdaad, mensen begonnen al angstvallig te vragen of er wel een ronde 8 was. Maar er is een ronde 8. En we hebben als laatste ronde nog een fotoronde. Ja. En die fotoronde die neemt ons mee ook richting heel veel kerkdorpen, niet allemaal. Maar we gaan kijken naar afbeeldingen van kerken. En de vraag is, in welk dorp staat die kerk? Ja. Nou, we beginnen bij Gijs, bij vraag 1. Hè? Vraag 1. Is het A. Blitterswijk, B. Kasterij, C. Leunen of D. Oerlo? Ik heb zomaar een donkerbruin vermoeden dat de oudere kijkers nu in het voordeel zijn. Ja, ik zal het antwoord nog even herhalen, want op de sheet staan niet de antwoorden. Oh, is het A. Blitterswijk, B. Kasterij, C. Leunen of D. Oerlo? Vraag 2. Zien we hier de kerk van A. Heide, B. Veulen, C. Wansum of D. IJsselstein? Antwoord van dit. Ik herhaal het nog een keer. Ja. Zien we hier A. Heide, B. Veulen, C. Wansum of D. IJsselstein? En de volgende vraag is vraag 3. Is het de kerk van A. Oostrum, B. Veulen, C. Blitterswijk of D. Wansum? Dus is het de kerk van A. Oostrum, B. Veulen, C. Blitterswijk of D. Wansum? Yes. Vraag 4. Kijken wij hier. 5. Nee, 4 toch? Ik zit op 4. Ja, we gaan naar 4. Sorry, ja. Dan gaan we naar A. Is dat Oerlo, B. Leunen, C. Kasterij of D. Blitterswijk? Ik herhaal, is dit A. Oerlo, B. Leunen, C. Kasterij of D. Blitterswijk? Vraag 5. Is het de kerk van A. Leunen, B. Merselo, C. Blitterswijk of D. Wansum? Dus is het A. Leunen, B. Merselo, C. Blitterswijk of D. Wansum? Vraag 6. Zien wij hier de kerk van A. Kasterij, B. Oerlo, C. Blitterswijk of D. Leunen? Ik herhaal, is dit A. Kasterij, B. Oerlo, C. Blitterswijk of D. Leunen? Dan gaan we door naar vraag 7. Is het de kerk van A. Het Veulen, B. Merselo, C. Vredepeel of D. Gijsteren? Dus is het de kerk van A. Veulen, B. Merselo, C. Vredepeel of D. Gijsteren? Vraag 8. Is dit de kerk van A. Heide, B. Veulen, C. Wansum of D. Oostrum? A. Heide, B. Veulen, C. Wansum, D. Oostrum? En dan gaan we naar vraag 9. Is het de kerk van A. Veulen, B. Heide, C. Vredepeel of D. IJsselstein? Dus is het de kerk van A. Veulen, B. Heide, C. Vredepeel of D. IJsselstein?
En dan de laatste in deze rij zien we hier de kerk van A. Gijsteren, B. Veulen, C. Heide of D. Smakt. Is dit de kerk van A. Gijsteren, B. Veulen, C. Heide of D. Smakt? Was hem Rob? Ik zie hier iemand reageren. Dit is niet googlebaar, wij doen niet meer mee. Jongens, is het erop? Ja, maar we moeten daar nog de goede Ja, antwoorden. zeker. We moeten nog van alles doen. Maar Ja. het zal wel Ik zo'n denk dat moment- mensen kunnen hier moeilijk nog iets opzoeken. Ik denk dat ze heel snel het formulier kunnen insturen. Ja. Ja, we gaan afronden. Dus we gaan langzaam, we gaan zeker afronden. Ja. Gijs, doe het even op jouw manier even lekker aftellen. Dat Ja, mensen dat- gewoon dat- snel dat formuliertje Ik ben ook insturen. elke keer bijna dat succes aan het... maar in 5, 4, 3, 2, 1 mag u het formulier invullen of verzenden. Klik er maar op verzenden. Ja, dat was hij. Mooi. Maar dan moet je even uitleggen dat 5, 4, 3, 2, 1 succes. Mensen die bij de ondernemersprijzen komen, die kennen dat. Rob, Mensen die daar niet komen, die met kennen uitzondering dat van afgelopen jaar is Rob al een jaar of... Goh, dat is Zal een het- mooie vraag voor deze quiz. Oh ja. Al een jaar of 8, denk ik. Dit zou mijn 10e jaar worden. 10 jaar. Ja. Dus al 9 jaar heeft hij de Venra's ondernemersprijzen gepresenteerd. En Rob heeft 1 vast item waar je ook als deelnemer ontzettend aan vast kunt houden. Want je staat in die coulissen, ik kan uit eigen ervaring spreken. In die coulissen sta je te zweten tot onder je oksels, te bibberen van de zenuwen. En dan komt Rob met zijn aftellen. 5, 4, 3, 2, 1. En dan nam hij de hele zaal mee en zei hij, succes! En dat was altijd zo'n moment, ja, dat is een typerend moment voor Rob. Nou goed, de laatste jaren wordt dat in een filmpje verwerkt. ja, maar klopt. hij is bestaat toch nog wel, steeds. ja, De zeker, aftellen zeker, bestaan nog zeker. steeds, zeker. Ja. Goed, volgens mij hebben wij de formulieren binnen. Dan gaan we nog naar het logo kijken, denk ik. Ja. Toch, Robert Paul? Nou, ik ben benieuwd of Noah Jansen weer zo snel is. Welk logo zien we hier? Ja, hallo. Kijk eens, Daan Kijk. Verkuik. Die was Nee. snel. Von reken ik dan goed, want we hebben zojuist gehoord hoe we het moeten schrijven. Dus Anytime. Von de Franse, anytime inderdaad. Ja, Von Jans had het goed. Die Ja. heeft het goed geschreven. Ja. Alle tijden, Dion Rats. Telde ook wel goed. Helemaal goed, jongens. Hé, wat zei je nou? Was Tony Flowers, Twan Bloemen vandaag jarig? Ja. Morgen is Hadjan jarig. Dat is, dat is ook wel een mooi momentje om even... Hadjan is... daar werk ik al 21 jaar mee samen met die jongen. Ja. In de horeca. Dus al 21 jaar lopen we samen door kroegen heen. En die jongen is morgen jarig. Dat is wel leuk. Nou, gefeliciteerd. Proficiat Hadji Ja. alvast. Dat is wel een mooi momentje, denk ik. Hij kijkt ook mee, zie ik. Dus dat is, mochten mensen morgen op straat tegenkomen vanaf 1,5 meter, feliciteren mag. Goed, gaan wij door met de goede antwoorden op van de laatste ronde. Kunnen we de kerk meekijken? Ja, ga ik Ja, Ja? dat is wel Leuk. fijn. Ja. even shit inlezen. We gaan even zorgen dat u ook de juiste beelden krijgt. Als wij een seintje krijgen van Robert Paul, dan gaan we roepen, daar komt hij. Oké, Gijs, de eerste. Ja. De eerste kerk was de kerk van het dorp Blitterswijk. Yes. Dan de tweede kerk, dat was de kerk van het Veulen. Antwoord B. En 1 was trouwens A, hè? Ja. 1A, 2B. Vraag 3 is antwoord D, namelijk Wansum. Vraag 4. Dat is antwoord C. Kasteraai. Vraag 5, antwoord A, Leunen. Ja. Dat ik zo niet herken, moet ik eerlijk zeggen. Ja, die ken ik dan toevallig wel. Mijn vrouw werkt op de school in Leunen. Ja. Dus daar kom ik wel. En Ja, die, snap die ik. kerk, die zie ik nog wel Ja. eens. Die ligt daar recht tegenover. En mijn opa en oma hebben daar altijd gewoond. Ze zijn ook begraven in Leunen. Dus nou ja, goed. Daar ben ik nog wel Ja. eens een aantal keertjes geweest, zullen we zeggen. Dat was 5, hè? We gaan Ja. naar vraag 6. Dat is de kerk van Oerlo. Antwoord B.
Vraag 7. Dat is de kerk van Merselo. Antwoord. B. Goed zo. Dankjewel. Anders krijgen we er daar opmerkingen Ja. over. Hè? Vraag 8. Dat is de kerk van Oostrum. Antwoord D. En vraag 9. Dat is de kerk van IJsselstein. Wederom antwoord D. En de laatste kerk. Dat was antwoord A. Gijsteren. Ja. Goed. Nou, Nou, dan zit het erop. 80 Ja. vragen, Gijs. En dan hebben we een paar minuutjes om even... Dirk gaat het een en ander nakijken. Even de zaak controleren. Er zijn namelijk ook mensen die op dezelfde naam een aantal formulieren inleveren per ronde. Die moeten er even uitgefilterd worden. Maar we zijn... Dirk is druk bezig daarmee. Wat nog wel leuk is om te vertellen, en dan wil ik dan toch wel even zeggen, dat we volgende week zaterdag toch wel weer een proeverijtje gaan doen. Waarbij je verschillende lekkere hapjes ook kunt krijgen. Je kunt aanschaffen van verschillende zaken hier uit Venray en omgeving. Want ook in de omgeving worden er volle proeverijen en bordjes en lekker eten uitgedeeld door de verschillende restaurants. Heb jij nog iets moois? Gaat er nog wat leuks gebeuren in Venray? Nou ja, goed, nogmaals, komende maandag Koningsdag. Ja. En verder... ik heb eigenlijk geen idee. Ik ben heel benieuwd of de sportvelden volgende week weer voor de jeugd open gaan. Daar ben ik heel benieuwd naar. Ja, ik denk wel, wat ik wel een mooie oproep vond daarin, is dat je ook als club na moest denken, wie je niet leden ging laten meedoen. Ja, dat is een ingewikkelde ook weer. Hè? Ja, dat vond ik een hele mooie, vind ik meteen een uitdagende... Je moet maar alles wat je moet doen, hè, dat geldt ook voor de scholen. Ik heb vandaag van dichtbij meegemaakt, al die scholen moeten in no time een plan bedenken hoe daar die kinderen gesplitst en veilig naar school komen. Dus dat vraagt gewoon zoveel organisatie vermogen. En dat geldt natuurlijk nu voor de scholen, maar dat geldt eigenlijk ook voor die sportclubs. Want ik kan me niet voorstellen dat ze zeggen, nou, kom maar met z'n allen tegelijk met al die kinderen en gooi de mini-F'jes maar allemaal tegelijk het voetbalveld op. Dus ik ben benieuwd hoe ze dat gaan doen. Maar ja, ik kijk er vooral ook naar uit dat de jeugd in ieder geval weer kan gaan sporten. Ja, en naar school kan. Vind ik ook wel een prettige. Ja. Geeft ook een hoop rust thuis. Ja. We kunnen naar de uitslag. En ik ga even zeggen dat ik vind het wel mooi om nummer 1 3 van die mooie flessen die volgende week afgevuld worden mee te geven. Nummer 2 nog 2 van die flessen. En nummer 3 nog 1 van zo'n fles mee te geven als prijs. Want alleen de nummer 1 gaat vandoor met een pakket vanuit de Plus. Dus dan hebben we nummer 1 heeft 3 flessen, nummer 2 heeft 2 flessen en nummer 3 heeft 1 fles. En wat ga je bekend met de top 5, Gijs? Ja. En slechts 5 foute antwoorden, nummer 1. En het zit allemaal echt heel erg dicht wel bij elkaar. Ja. En het waren 80 vragen en de nummer 5 heeft 70 goede antwoorden. 70 goede antwoorden, dat is nummer 5. En dat is? Team Nooit Gedacht. Team Nooit Gedacht. Nou, die hadden dat nooit gedacht waarschijnlijk. Gefeliciteerd. Geen prijs, maar wel een eervolle vermelding. De vierde prijs is gewonnen door team Mot Kunne of Mot Kune. Die hebben heel steady de hele rit op de vierde plaats gestaan. En die hebben ook 70 goede antwoorden. 71. 71. Zeg ik dat? Oh ja, die hebben 71 goede antwoorden. Maar de nummer 3 heeft ook 71 goede antwoorden. En de nummer 2 ook. Zo dicht ligt er bij elkaar. Alleen dat is Weet je wat we doen? Op tempo van insturen is dat bepaald, denk ik. Of niet, Dirk? Nee, dit is willekeurig. Oh, wat we dan doen? Je bent een extra fles kwijt. Wat we doen, ik ben 1 extra fles kwijt, hoor ik Goed nu. zo. Nummer 4, 3 en 2 krijgen alle 3 een fles. Ja, hebben alle 3 een fles Goesting Blond gewonnen. Nou, ik vind het fantastisch. Wie Nou, zijn dat? Nummer 4 was team Mot Kunne of Mot Kune. Ja. Nummer 3? Ja, ik kan dat vanaf deze afdeling. Ik heb mijn verrekijker niet bij me. De familie van Aarts. Nummer 2, de Slappe Tosties. De Slappe Tosties, dat is een prachtige naam. En, en de nummer 1, ja, ik vind het knap hoor. 75 goede antwoorden. Ja, 75 goede antwoorden. De winnaar van 3 flessen Goesting Blond
en een pakket van de Plus. Dat is geworden Team Grutto. En ik kreeg al door wie het is. Volgens mij is het Joost Albers. Werkzaam bij de gemeente Venray, hier verantwoordelijk voor de fonteinen en zo. Ja. Die heel veel van de vragen goed heeft beantwoord. 75 goede antwoorden. Ja, dat is heel veel. Heel knap. Ja. Dat had ik hem niet nagedaan. Nou, Nou, jongens. in ieder geval hartstikke gefeliciteerd. Ga genieten van die prijs. Ja. Heel Venray klapt nu met ons mee. Laat in de comments nog even weten hoe je het vond. Ja, ik denk vanaf deze plek kunnen wij alleen maar zeggen dat wij het weer hartstikke mooi vonden om te doen. Ja. We bedanken Dirk voor de administratie, zullen we maar zeggen. Robert Paul voor de techniek. De vorige keer vroegen ze of jullie nog even in beeld kwamen, kan ik me nog herinneren. Ik weet niet, is daar nu weer behoefte aan, mensen? Dat vroegen ze dit keer niet. Nee, dat vroegen ze dit keer niet. niemand. Oh, Misschien nog wel even leuk om te zeggen. Guido van Dijk van Plus van Dijk. Bedankt voor het ter beschikking stellen van de prijs. Stage Crew. Ik ga buiten beeld zitten. Stage Crew die weer de lampen hier heel mooi heeft neergezet. Robert Paul die voor de techniek heeft gezorgd. Henk voor de camera. En dan hebben we ze volgens mij wel gehad. Oh, Ethan. ja, Ethan mogen we niet vergeten. Dames en heren, Ethan is wel mooi. Ethan is muzikant uit het Venrayse. En Ethan verdient daarnaast wat centjes met pubquizzen. Dus mocht je nou een keer een familieweekend hebben en denken van, het is leuk om een quiz mee op familieweekend te nemen. Ethan maakt echt voor niet heel veel geld ontzettend leuke pubquizzen voor u. En die, als je kijkt naar, volgens mij is het info@ethanhuismusic. Ethan met E-T-A-N en huis met U-I-J-S. Music.nl. Daar kun je volgens mij meer vinden over Ethan Huis. En dan kun je absoluut kijken en informatie krijgen over zijn pubquizzen. Nou, helemaal goed. Ja. Nou, Rob. ja, dan zijn we er volgens mij doorheen, Gijs. Dankjewel. En nogmaals, dames en heren, wij hopen dat u vooral heel veel plezier hebt gehad. Ja. Wij gaan hier afsluiten. Wij gaan het kaasplankje nog verder opeten. Althans, de kaas die op het plankje ligt. De volgende keer doen we zonder crackers. Want het werkt echt niet met een cracker in je mond praten. Dat is geen optie. Wij sluiten af. Dank u wel voor het kijken. En wellicht tot de volgende keer. Tot ziens. Tot ziens. Dank je. Hoi, Bar. Ik mis het gejuich op de velden, het schudden van handen. De schouwburg, het ingetogen gebaar. De speelplaatsen, zo uitgelaten, nu verlaten, van de Lier tot Petrusbande. Ik mis de opgetogen Venraynaar. Ik mis de kroeg, het plein, de fontein. Gevulde terrassen, volle tassen. Ik mis dat mensen dichtbij zijn. We missen jullie, voor je dat virus te veel was. Verschrikkelijk. We bedanken jullie, die zoveel weten te behouden. Dit is een krachtproef, die elke generatie, elke plek, maar één keer meemaakt. Dit is de onze. Dit is Venray. Saamhorigheid, deze inventiviteit, die nemen we mee. Pakt niemand ons meer af. Deze verbondenheid, die wil ik nooit meer missen. Hier blijven we thuis. Venray, hier zijn wij thuis.